Welkom bij weer een aflevering van Bocast, aflevering 21 weer. En dit is weer een andere aflevering dan je normaal gewend bent. In plaats van dat ik met Evert in een kamer een gesprek aan het voeren was, was dit echt een lezing met een interviewstuk en een stuk vragen voor het publiek. Dit is in samenwerking met het Filosofische Café gedaan. Zij organiseren elke eerste dinsdag van de maand een mooie lezing, avond bij Café Trianon. Interessant om een keertje heen te gaan. En ze hadden gevraagd of ik gespreksleider wilde zijn voor deze avond. En dat hebben we dus gedaan en we hebben het opgenomen om ook meteen als podcast online te zetten. Dit was wel wat anders dan ik gewend ben, van dit was voor een publiek, dit was voor met tijd gebonden, dit was ook echt een interviewvorm in plaats van een gesprek, maar ook leuk om een keer te doen en ook zo op deze manier. We hebben video en audio apart opgenomen, dus daardoor heb ik het een en ander moeten synken. Dat is bijna volledig gelukt, maar niet helemaal. Er zijn sommige stukjes die niet helemaal lekker lopen, maar ze zijn niet storend. Maar als je dus via audio luistert, dan heb je daar geen last van. Er is ook een pauze tussenin van 10 minuten. Ik heb even nagedacht wat ik daarmee zou moeten doen. Maar het heet onversneden conversaties en niet versneden conversaties. Dus ik heb het gewoon gelaten zoals dit. Maar er zullen timestamps in de beschrijving komen, waardoor je dus gemakkelijk kan navigeren en dingen kan overslaan. En de video is niet helemaal opgenomen. Sommige stukjes zijn niet meegenomen. En op die stukjes heb ik gewoon een stilstaand beeld van het moment. Daarnaast hebben we dus muziek van Hanne van der Renesse. Die komt een paar keer tussendoor. En we hebben een column van Evdokia Psara. Een hele leuke column over de verschillen tussen culturen. Dus dat is mooi. Dat is een leuk gesprek om te luisteren. Daarnaast heb ik een nieuwe microfoon. We hebben dus nu voortaan als spreker en als gast allebei een microfoon. En dat is fijn, want dat betekent dat de kwaliteit omhoog gaat. En dat is dus dankzij de supporters. Dus die wil ik weer bij deze hartstikke bedanken. En zo zijn we weer een stapje dichterbij een echte volwaardige podcast te worden. Over de inhoud van deze aflevering. Het heet dus Wat houdt in om Nederlander te zijn? Nou, het lijkt een voor de hand liggende vraag, maar zoals altijd in de filosofie gaat het niet om deze vraag zelf, maar om de vragen die je bij deze vraag kunt stellen. Waarom is het een vraag? Voor wie is het een vraag? Aan wie is het een vraag? Wiens vraag is het? Dus wie stelt deze vraag? Wat is het belang? En voor wie of wat van antwoord op deze vraag? En deze metavragen brengen ons naar onderwerpen zoals identiteit, religie, burgerschap, heel veel andere domeinen. Gelukkig hebben we Evert van der Zweren. Hij is hoogleraar sociale en politieke filosofie aan de Radboud Universiteit. En hij is ook de spreker van deze avond. En hij neemt ons mee in het landschap van de politiek-filosofische vraag naar de Nederlandse identiteit. Dus het is geen antwoord op wat dat inhoudt. Als je daarvoor zoekt, dan zul je in ieder geval door Evert overtuigd worden, denk ik, tenminste al. Ik was wel overtuigd dat het niet zozeer gaat om het antwoorden van die vraag, maar om het proces naar die antwoord toe. En dat het proces een altijd voortdurende proces is in dialoog. Dus veel plezier. Hallo, goedenavond allemaal. Welkom bij het Filosofisch Café. We gaan het vandaag hebben over de vraag, wat houdt het in om Nederlander te zijn? Ik zeg, ga lekker zitten. Of ja, ik weet niet of er nog zitplekken zijn, in dat geval lekker staan. Ik zou bij deze graag Evert van der Zweren aan willen kondigen, die jullie een korte lezing gaat geven over zijn kijk op het thema van vanavond. Veel plezier. Dankjewel Olaf voor de introductie. Ik zal nog één ding over mezelf zeggen. Ik ben politiek filosoof. Ik doseer politieke filosofie hier in Nijmegen aan de Radboud Universiteit. Dus ik benader het thema van vanavond ook vooral vanuit die invalshoek. Verder, ik ben gewend om als ik lezingen geef altijd een volledig uitgeschreven tekst te hebben, die dan bijna altijd te lang blijkt te zijn.
Dat heb ik dit keer niet gedaan, dus ik ga enigszins improviseren. En ik heb geen idee of dat dan te lang zal blijken te zijn. Dus ik hou zelf een beetje de tijd in de gaten. En ik heb ook met Willem afgesproken dat hij een seintje geeft als ik nog vijf minuten heb. En op dat moment steek ik door naar de conclusie en naar een stelling die hopelijk aanleiding kan zijn tot discussie. Algemeen gesproken, mijn inzet vanavond is niet om te beantwoorden de vraag, wat houdt het nou precies in om Nederlander te zijn? Dus wie daarvoor kwam, die zal teleurgesteld naar huis gaan. Maar ik zal wel eindigen met een stelling ten aanzien van die kwestie en ten aanzien van die vraag. En ik wil beginnen met een sprookje. Er waren eens twee reizigers. Een man uit Gouda en een man uit Enschede. En die reisden samen met de trein door het Duitsland. Het waren waarschijnlijk geen vrienden, dat is onwaarschijnlijk, maar collega's bijvoorbeeld. Een medepassagier, een Duitser, die vroeg belangstellend, maar ook een beetje wantrouwig. Dat zijn ze, die Duitsers, altijd een beetje wantrouwig. Die Duitser die vroeg, waar komen ze her? Die persoon uit Twente die sprak uiteraard veel beter Duits. Maar de persoon uit Gouda, zoals alle Hollanders, was structureel beter gesnaveld. Zo zijn ze, die Hollanders. Dus die persoon uit Gouda die zegt in Blumenkohl Deutsch, wir sind zwei Holländer. Dat wordt de Twente veel. Er is Hollander, ik ben aus Twente. Zowel de Duitser als de Gouwenaar kijken niet begrijpend. Ze begrijpen het ook echt niet. Maar de Twent, die zoals alle Twenten een goedmoedige teddybeer is, maakt er gelukkig verder geen punt van. Kein probleem. Wat gebeurt hier? Voor de Hollander is de Twent ook een Hollander. Terwijl de Twent voor zichzelf juist geen Hollander is. Sterker, niet een Hollander zijn is onderdeel van wat het betekent Twent te zijn. Maar niet andersom. De verhouding is dus asymmetrisch. En mijn stelling is onder andere dat dat type verhouding altijd asymmetrisch is. En dat los je niet op door te zeggen dat de Twent een Twentse Hollander is, zoals je ook Turkse Hollanders hebt of Koerdische Hollanders. Want wat is die Gouwenaar dan? Een Hollandse Hollander? Dat is absurd. Nee, hij is gewoon Hollander. Dus er is altijd een onderscheid tussen gewone Hollanders en niet-gewone Hollanders. Wanneer de twee Duitsland weer verlaten, dan komt de grenspolizei, door de trein. Op zoek naar Syrische vluchtelingen. Ausweis bitte. De twee Nederlanders rillen eventjes bij die uitdrukking, want onderdeel van Nederlander zijn is weten dat de Duitsers ons land bezet hebben, dat dat heel erg was en dat ze dan altijd om een Ausweis vroegen. De Twent geeft zijn paspoort en de Gouwenaar toont zijn identiteitskaart. Op beide staat Koninkrijk der Nederlanden. Wat zegt de grenspolitist? Ah, Hollander, alles klaar. Waarom kunnen we hierom lachen? Ik hoor enkele mensen lachen. Waarom kunnen we hierom lachen? 1. Omdat er in Nederland geen Oost-West burgeroorlog woedt. Meer woedt. Die heeft er vroeger wel gewoed natuurlijk. En daar is onder andere het gevolg van dat Overijssel Overijssel heet. Van waaruit gezien ligt dat aan de andere kant van de IJssel. Strikt genomen vanuit Enschede gezien is Amersfoort Overijssel. Bovendien, FC Twente mag af en toe een prijs winnen in de nationale voetbalcompetitie, dus zo scherp wordt dat allemaal niet meer gespeeld. Tweede reden waarom we hierom kunnen lachen, de oorlog is voorbij. En de Duitsers hebben massaal aan Wiedergutmachung en vergangenheidsbewältigung gedaan. En 3, niemand van ons is een Syrische vluchteling. En dat komt omdat we vrije Nederlanders zijn. En dat is de vraag van vanavond. Wat houdt het in om een Nederlander te zijn? Dat lijkt een voor de hand liggende vraag. En zoals altijd in mijn vakgebied, politieke filosofie, gaat het mij niet zozeer om die vraag zelf, laat staan om een positief stellend antwoord op die vraag, maar meer om de vragen die je daaromheen kunt stellen. Waarom is het überhaupt een vraag? Waar komt die vraag vandaan? Voor wie is het een vraag? Aan wie is het een vraag? Wie moet daar iets zeggen? Wie moet daar een antwoord geven? Wiens vraag is het? Dat wil zeggen, wie stelt de vraag en wie bepaalt dat deze vraag beantwoord moet worden? Is dat een CDA-politicus, Wopke Hoekstra, die zegt de Nederlandse identiteit staat onder druk en we moeten ons afvragen wat het betekent Nederlander te zijn? Ik weet niet hoeveel CDA-stemmers er in de zaal zijn, maar misschien dat dat een vraag is die bij veel mensen leeft. Maar waar komt dat vandaan? En wat is het belang van een antwoord, van mogelijke antwoorden op die vraag? En voor wie en voor wat is dat een belang? Er is dus niet een
eenduidige vraag en ik al helemaal geen eenduidig antwoord, maar er zijn een heel aantal zogeheten metavragen. En die brengen ons naar onderwerpen als identiteit, religie, burgerschap, etc. Daar ben ik met een zekere Enschedeënaar afgelopen jaren uitvoerig mee bezig geweest. Met die vraag burgerschap, identiteit, religie. We hebben dat gedaan in het kader van een onderwijsprogramma dat Randen van Europa heette, waarbij we naar landen en plaatsen aan de rand van Europa gingen. En die kwesties van religie, identiteit, burgerschap in hun onderlinge verhouding speelden daar altijd een rol. Dat heeft mij heel erg veel gebracht, heel veel geleerd ook. En een paar van de dingen die ik vanavond vertel zijn daar mede door geïnspireerd. Maar er is van alles aan de hand hier. De vraag, wat houdt het in om een Nederlander te zijn, is veronderstelt eigenlijk een antwoord op een andere vraag. Je kunt alleen maar vragen wat houdt het in om Nederlander te zijn wanneer je aanneemt dat er zoiets bestaat, Nederlanders, dat dat een groep is. Er moet er minstens één zijn, anders zou je de vraag niet eens kunnen stellen. Als je dan de Nederlandse grondwet bekijkt, dan staat daar, artikel 2, de wet regelt wie Nederlander is. Oké, er is dus een wet en die wet regelt wie Nederlander is. En iedereen die onder die wet valt en waarvan die wet zegt, jij bent Nederlander, daarvoor geldt dan de vraag, ja, wat houdt dat dan in om Nederlander te zijn? Houdt dat meer in dan dat je onder die wet valt? Houdt dat meer in dan dat je die politieke identiteit hebt Nederlander te zijn? Dat wil zeggen dat je een identiteitskaart hebt zoals deze. Die niet voor niks natuurlijk een identiteitskaart heet. Kunt u uw identiteit aantonen? Ja hoor, dat kan ik. Kijk maar. Is een plastic kaartje mijn identiteit en er staan een aantal dingen op en een fotootje en allerlei dingen staan daarop en op die manier kan ik bewijzen wie ik ben. Het spontane antwoord van de meeste mensen is, deze identiteit heeft niks te maken met wie ik ben. Wie ik ben, dat is een persoon, veelzijdig, creatief, weet ik veel wat allemaal, hoog ontwikkeld, met allerlei vragen en antwoorden. En dat is allemaal veel complexer en veel meer en misschien ook wel veel beter in onze eigen beleving dan die simpele identiteit waar die identiteitskaart naar verwijst. Tegelijk, en ik denk dat dat wel heel belangrijk is, dit is ook mijn identiteit. Dat wil zeggen, er is een soort bottom line identiteit zou je kunnen zeggen, die wel degelijk gekoppeld is aan dit stukje plastic. En dat dat zo is, kun je aan den lijve ondervinden op het moment dat je bijvoorbeeld met een Syrische vluchteling samen in de trein zit. Want jij mag verder en hij niet, of zij. Dus dat is wel degelijk een bepalend iets en dat kan ook wel degelijk materiële, fysieke, lichamelijke verschillen maken. Ik ga nu 3 kleine theoretische uitstapjes maken, 3 begrippen introduceren en dan kom ik tot de kern van de zaak. Ik ga 3 stappen zetten. De eerste stap gaat terug op een Franse politiek filosoof, Jean-Jacques Rousseau. Die, sommigen weten dat misschien, die heeft een boek geschreven dat heet Het Sociaal Contract. Jean-Jacques Rousseau gaat ervan uit dat mensen vrije wezens zijn, maar dat ze om zichzelf te beschermen zich kunnen aaneensluiten tot iets wat hij politieke gemeenschap noemt. En dan ben je nog steeds vrij, alleen je bent het samen met z'n allen. Dan ben je een vrije politieke gemeenschap uit vrije wil ontstaan. Contract. Die politieke eenheid, hij noemt dat ook wel het lichaam, hè, le corps politique, het politieke lichaam. In het Engels heet dat de body politic. Daar zit vaak ook een soort van organische metafoor achter. Van je hebt dan een hoofd en armen en dat soort dingen. En die bestaat natuurlijk uit ietsen. Die bestaat uit ietsen zoals u en ik. Die bestaat uit eenheden. En Rousseau geeft een vrij precieze beschrijving van wat die eenheden zijn. Hij zegt zo'n eenheid, zo'n unit zou je kunnen zeggen, de rekeneenheid van die politieke gemeenschap, heeft 3 rollen tegelijk, 3 bepalingen. Die is burger, citoyen in het Frans. Dat wil zeggen volwaardig lid van de politieke gemeenschap als het gaat om verkiezingen en dat soort dingen. Tegelijk is hij onderdaan, sujet, dat wil zeggen onderworpen aan de wet. Maar volgens Rousseau is dat toelaatbaar omdat het de eigen wet is. Je hebt die wet immers samen met z'n allen ingesteld. En Rousseau zegt, dan kun je redelijkerwijs aan die wet onderworpen zijn, want je hebt hem zelf, weliswaar samen met alle anderen, maar je hebt hem zelf gemaakt. Dus je bent, strikt genomen, je eigen onderdaan, je eigen sujet. En ten derde ben je lid.
En dan zou je kunnen denken, is lid dan niet hetzelfde, hè, membre in het Frans, is lid dan niet hetzelfde als burger? Nee, dat is niet helemaal hetzelfde, want als lid van die politieke gemeenschap ben je onderdeel van een integraal geheel, zeg maar. Je vervult daar een bepaalde rol in die vastgelegd is, je beroep, je rang, je stand en dat soort dingen. En dat is iets anders dan dat burgerschap. Want dat burgerschap, voor Rousseau althans en voor ons in principe ook, is gebaseerd op gelijkheid. Dat wil zeggen, allen zijn op gelijke wijze burger. Ook al zijn ze in alle andere opzichten waarin ze lid zijn van die samenleving heel verschillend. De een is misschien handelaar en een ander is advocaat of dokter of hoogleraar aan een universiteit of beroepsloos of wat dan ook. Dat is bij Rousseau de grondstructuur, zou je kunnen zeggen. En daar zit een interessante verschil in, want dan zou je kunnen zeggen, deze identiteitskaart verwijst eerst en vooral naar die rol van onderdaan. Immers, op je identiteitskaart weet ik niet of dat staat, daar zijn de lettertjes te klein voor, maar in het paspoort staat dat het eigendom is van de staat der Nederlanden. Dit paspoort is niet van mij. Ik ben van het paspoort. Ik ben in zekere zin via dit paspoort onderworpen aan de Nederlandse staat die mij dit paspoort verstrekt heeft en eens in de 10 jaar zo vriendelijk is een nieuw paspoort te verstrekken. Dat is dus de subjectkant, de sujet, de onderdaan. Burgerschap is iets heel anders. Want burgerschap is iets waarvan wij spontaan geneigd zijn te denken, en dat zal straks terugkomen bij het thema, wat betekent het nou eigenlijk om Nederlander te zijn. Dat burgerschap is iets waarvan wij heel graag denken dat we daar zelf invulling aan geven. Je kunt politiek actief zijn, je kunt maatschappelijk actief zijn, of juist helemaal niet. Je kunt politiek heel erg betrokken zijn, of juist heel erg politiek onverschillig. Je kunt heel erg allerlei dingen heel belangrijk vinden en je daarvoor in willen zetten. Je kunt zelfs daar je beroep van maken, politicus worden, of leider van een beweging of iets dergelijks. En je kunt ook denken van, het zal allemaal wel, ik betaal mijn belasting, daarvoor krijg ik een aantal dingen, waaronder zo'n paspoort, en daarmee ga ik lekker naar de Bahamas als daar even geen orkaan is. Burgerschap is dus iets wat heel flexibel is en heel verschillend ingevuld kan worden, en daarin verschilt het radicaal van dat onderdaanschap. En dat lidmaatschap is nog weer een ander verhaal, want dat lidmaatschap dat is weliswaar heel verschillend, maar dat bepaal je veel minder zelf. Je bepaalt natuurlijk op een gegeven moment wel zelf of je bijvoorbeeld na de middelbare school nog een andere opleiding gaat volgen. Maar op het moment dat je die opleiding gevolgd hebt en je bent bijvoorbeeld advocaat geworden of rechter, dan wordt het in toenemende mate moeilijk om ergens anders in de samenleving terecht te komen. Dat kan misschien wel, maar dat wordt steeds moeilijker. Je wordt dus heel sterk door de samenleving geïdentificeerd met je opleiding, met je beroep, met je achtergrond. En dat bepaalt waar ergens in die samenleving jij zit. Anders gezegd, wat voor soort lid jij van die samenleving bent, tot welke groep je behoort. Dat betekent dus dat we hier een contrast zien. Ik kom nou bij het tweede theoretische punt. We zien een contrast tussen wat wel in de literatuur genoemd wordt objectieve identiteit en subjectieve identiteit. Objectieve identiteit zijn een aantal dingen die nou eenmaal zo zijn. Bijvoorbeeld dat je een Nederlands paspoort hebt. En dat is een gegeven. Daar heb je niet zelf voor gekozen. Sterker, als je in dit land geboren wordt uit 2 Nederlandse ouders, in zekere zin heb je dan bij geboorte al dat paspoort. Het wordt je alleen pas later verstrekt als je daarom vraagt. Maar je bent al onderdaan, vanaf, strikt genomen zelfs denk ik, vanaf voor je geboorte. Dus dat is iets wat van buitenaf een objectief op jou geplaatst wordt. Dat wil niet zeggen dat je daar nooit vanaf kan of iets dergelijks. Je kunt in principe je staatsburgerschap inruilen voor een ander staatsburgerschap, of je kunt het kwijtraken om een of andere reden. Maar het valt onder je objectieve identiteit. Subjectieve identiteit is hoe jij jezelf beleeft, hoe jij jezelf ervaart, wat jij belangrijk vindt aan jezelf. En die twee dingen kunnen met elkaar overeenkomen. Dus ik kan bijvoorbeeld denken, ik doseer aan de universiteit, dat vind ik fijn, dat vind ik belangrijk, daar ben ik blij om, dat doe ik graag. Dat is allemaal subjectieve identiteit. Tegelijk is er een website van de universiteit en daar staat een rijtje hoogleraar en daar staat mijn naam bij. Dat is objectieve identiteit. Ik ervaar geen spanning tussen die twee. Sterker, ik vind dat wel prettig. Ik hoor zeg maar subjectief bij mijn objectieve identiteit. Maar dat hoeft niet zo te zijn. Bekend voorbeeld, Hannah Arendt. De beroemde Duitse politiek filosoof van Joodse afkomst. Niet praktiserend, zich nauwelijks bewust van haar Joods zijn, die vanaf een bepaald moment in Duitsland opeens heel nadrukkelijk geconfronteerd werd met een objectieve identiteit.
waar zij in zekere zin nooit op gerekend had. Waar ze ook heftig tegen geprotesteerd heeft, en in mijn ogen wel terecht, maar waar dus een enorme spanning bleek te bestaan tussen haar objectieve en haar subjectieve identiteit. Ander voorbeeld, iemand die uit Syrië naar Nederland komt, gevlucht is, daar bijvoorbeeld ergens een hoge positie in de rechterlijke macht innam, of een beroemde chirurg, laten we een onschuldig voorbeeld nemen, een bekende, een hele goede specialist, die komt hier naar Nederland. Die denkt, mijn subjectieve identiteit is een belangrijk iemand zijn. Iemand met grote vaardigheden, iemand die van alles en nog wat kan. En zo iemand kan zich hier opeens in een situatie bevinden waarin die behandeld wordt als iedere willekeurige andere Syrische vluchteling. En dat is niet altijd even best. Hè? Daar is dus de subjectieve identiteit een hele andere dan wat hij hier als objectieve identiteit blijkt te hebben. Namelijk iemand zonder paspoort die nog midden in een asielprocedure zit. Dat is een tweede element. Een derde element komt uit een andere hoek en komt uit de hoek van twee auteurs. Ik zal twee auteurs noemen. De ene auteur is Charles Taylor, waar sommigen misschien wel eens van gehoord hebben. De andere is Chantal Mouffe. Charles Taylor heeft een notie geïntroduceerd, dat noemt hij significant others. En Taylor zegt eigenlijk je identiteit, wie je bent, en dat is dan vooral je subjectieve identiteit, krijgt vorm in interactie, in dialoog met wat hij noemt significant others. Voor jou belangrijke anderen. Dat zijn natuurlijk eerst en vooral je ouders. En daar ben je als het ware permanent mee in dialoog. Sommige mensen blijven daar hun hele leven mee in dialoog. En bij sommige mensen is dat ook levenslange strijd. En dat kan spannend zijn. Die identificatie kan positief zijn, die kan ook negatief zijn. Het kan zijn dat je heel erg je spiegelt aan je vader bijvoorbeeld, en heel erg zoals je vader wilt zijn, maar heel erg niet zoals je moeder. Of andersom. Of het kan ook zijn dat je heel erg niet zoals je vader wil zijn, en juist heel erg zoals je grootvader, naar wie je genoemd bent, zoals in mijn geval. Significant others zijn zeg maar de mensen waar je niet omheen kunt, en die voor jou belangrijke, je zou kunnen zeggen, sparring partners zijn in het vormgeven van jouw eigen identiteit. Dat gaat met vallen en opstaan, meer of minder succes, maar daar komt iets uit en dat ben jij dan. Dat is één element. Het andere element komt bij Chantal Mouffe vandaan. Die zegt, er is niet zoiets als identiteit. Dat bestaat, is niet een ding, is niet een soort gegeven. Er zijn alleen maar identificaties. Er zijn processen en procedures ook van identificatie van jezelf en van anderen. Van jezelf is dat bijvoorbeeld in dialoog met die significant others. En van anderen, bijvoorbeeld een overheid die zegt, nee, jouw paspoort is hier niet geldig. Je kan wel een paspoort bij je hebben, maar daar doen wij niks mee. Je hebt hier een andere identiteit. Wij identificeren jou als vluchteling of als illegaal of als wat dan ook. Identificaties zijn dus bepalend voor wie je bent of voor wie je niet bent. Bepalen we dan zelf wat het inhoudt om Nederlander te zijn? Even afgezien van dat paspoort, en dat is iets wat we niet zelf bepalen. En als we zelf bepalen wat het inhoudt om Nederlander te zijn, doen we dat dan elk voor zich, en God voor ons allen, of doen we het met z'n allen samen en zijn we een soort brede maatschappelijke discussie over de Nederlandse identiteit aan het voeren? Stel dat we dat laatste doen, wat doen we dan met degenen die daar niet aan mee willen doen? Of die daarin een minderheidspositie blijken in te nemen na een tijdje? En hoeveel identiteit die uit die discussie was voortgekomen, mag je dan, of moet je misschien zelfs aan anderen opleggen? Hoe werkt dat? En wat is daar ook het recht, zeg maar, van de meerderheid? De Nederlander, ik kom nu bij mijn conclusie en ook bij mijn stelling, de Nederlander bestaat niet. Dat was een uitspraak van koningin Maxima. Ik denk dat ze daar 100% in gelijk had. Ze bedoelde, er zijn heel veel verschillende Nederlanders en je kunt niet zeggen dat de Nederlander bestaat. Sommigen denken dan aan iemand uit Gouda en anderen denken aan een Twent. Maxima kreeg heel veel kritiek op dat standpunt. Iedereen viel over haar heen, althans een deel van de Nederlanders viel over haar heen. En wat houdt het dan in om Nederlander te zijn? Mijn stelling. Nederlander zijn houdt in, behalve een paspoort, dat andere Nederlanders met regelmaat over identiteit beginnen. Dat is telkens opnieuw het begin van een discussie die bijna altijd politiek geladen is. Die altijd over uitsluiting en insluiting gaat. Wie hoort erbij, wie hoort er niet bij. Die gekenmerkt wordt door hegemonie, door dominantie en door marginalisering.
die altijd draait rond de vraag wie bepaalt wat voor wie. Het lijkt aantrekkelijk om het er dan bij voorkeur maar niet meer over te hebben. Maar dat is een tamelijk abstract, misschien utopisch standpunt. Het verhaal dat iemand het volstaat dat iemand de vraag naar de Nederlandse identiteit weer op de agenda zet om de discussie weer op te starten. En in zekere zin heb je er daar maar één voor nodig. Wat je daaraan moet doen, denk ik, is iedere keer opnieuw benadrukken dat, ik volg Chantal Mouffe, identiteit nooit iets gegevens is, maar altijd het resultaat is van een veelheid van identificaties van onszelf en van anderen, door onszelf en door anderen, met onszelf en met anderen. En tot dat complexe geheel, dat die constellatie van identificaties en het daaruit resulterende complex wat je identiteit zou kunnen noemen, tot dat complex moeten we ons vervolgens altijd verhouden. Niet omdat dat een soort moreel standpunt is van gij zult u verhouden tot uw eigen identiteit, maar je moet wel. Dat wil zeggen, dat wordt in de maatschappelijke en politieke context van je geëist. Niet door jezelf, maar door anderen. En dat zou ik zeggen is voldoende reden, en daarmee wil ik besluiten, om met betrekking tot dat begrip identiteit en tot die processen van identificatie op zijn minst heel veel kritische distantie te bewaren. Dank u wel. Dank je wel, Evert, voor deze filosofische benadering van de vraag wat het inhoudt om Nederlands te zijn. En ik denk dat die kritische distantie, zeker in de huidige debatten die gevoerd worden, heel belangrijk is. Ik ben Charles Rove. Je had me niet aangekondigd. Ik ben Charles Rove. Ik ga Evert vandaag interviewen over een aantal zaken. Ik heb netjes aantekeningen gemaakt. We gaan zien of we het kunnen gebruiken. Maar wat ik interessant vond was, om even te beginnen, was wat je zei over de Syrische vluchteling. En het verschil tussen objectieve en subjectieve identiteit. Want daarbij lijkt je ook te zeggen dat identiteit enorm plaatsgebonden is. De Nederlander die hier leeft en hier geboren is, is een andere Nederlander dan de Nederlander die in Spanje op vakantie is. Of de Nederlander die hier van immigrantenouders komt, is een andere Nederlander die hier is dan dat hij terug is in het land waar zijn ouders vandaan komen. Sterker nog, binnen Nederland is dat verschil heel groot. Het woord Nederlander überhaupt, ik heb 12 jaar in Limburg gewoond, het woord Nederlander hoorde ik amper in Limburg. Daar was het altijd de Hollander. En het was ook niet altijd een heel neutrale term dat gebruikt werd. Dus de vraag die ik misschien wil stellen is, hoe pluriform kan een nationale identiteit zijn? In Nederland hebben we verschillende soorten identiteit. We hebben de Friese, we hebben de Hollanders, we hebben Limburgers, we hebben Brabanders. Mm-hmm. En de Twente. En nog waarschijnlijk allerlei verschillende versnipperingen daarin. Mm-hmm. En ook omdat identiteit altijd insluitend en uitsluitend is. Dus hoe pluriform kan een identiteit zijn? Kan een nationale identiteit zijn? Ik denk dat daar geen algemeen antwoord op te geven valt. Dat wil zeggen, niet in een soort van kwantitatieve zin. Het enige wat je, denk ik, daarop kan zeggen is, zoiets als de nationale identiteit, en dat zou ik dan meteen vertalen, zoiets als de... Ja, oké. Nationale identiteit, en dat zou ik dan meteen vertalen in... de optelsom van binnen een bepaald territorium plaatsvindende identificaties van zelf en anderen. Dat is meteen een hele formule. Maar ik ben heel huiverig om daar het woord de nationale identiteit te gebruiken. Maar in ieder geval, als je dat dan binnen een bepaald gebied of zo bekijkt, dan denk ik dat je dat alleen maar in algemene termen kunt zeggen. Dat kan zo pluriform zijn als die situatie feitelijk blijkt te kunnen verdragen. En dat is dus nooit van tevoren te voorspellen. Wat ook verklaart waarom dat iedere keer opnieuw een discussie is en ook iedere keer opnieuw een strijdpunt kan zijn. Waar allerlei Nederlanders ook heel verschillende ideeën over hebben.
En ze kunnen daar zulke verschillende ideeën over hebben, precies omdat het antwoord niet vast ligt. Omdat er niet ergens op een soort mysterieuze plek een doosje staat waarop staat Nederlandse identiteit. En als je het open doet, dan zit daar een briefje met 3 artikelen. Dat bestaat niet. Tegelijk is het denk ik echt heel erg verkeerd om daarover na te denken in een soort van, ja, ik zou zeggen naïef idealistische zin van, oh, maar dat bepalen we toch met z'n allen allemaal. Want in dat met z'n allemaal samen bepalen, doen die Syrische vluchtelingen niet mee. Dus daar zitten altijd machtsverhoudingen in, daar zitten altijd dingen als traditie in. En daarbij kunnen misschien sommige tradities ook terecht zeggen, wij hebben hier meer in te brengen dan iemand anders. Maar hoeveel precies? Dat valt niet kwantitatief vast te leggen, dat valt niet te meten, zeg maar. Er wordt natuurlijk heel veel, door sociale wetenschappers, wordt er heel veel onderzoek gedaan naar zoiets als identiteit. Dan moet je zo'n begrip, zoals dat in de sociale wetenschappen heet, operationaliseren. Dat wil zeggen, je moet daar iets van maken waarmee je dingen ook min of meer wel kunt meten. Wat je dan bijvoorbeeld kunt meten is hoe mensen hun eigen subjectieve identiteit ervaren of omschrijven. Daar kun je vragen naar stellen. En dus je kunt in Limburg rondlopen en je kunt vragen, voel jij je Hollander? Als je die vragen overleeft in Limburg, dan heb je een antwoord op de vraag, hoeveel Limburgers voelen zich Hollander? Ik denk dat ik daar wel een antwoord op kan geven, maar etcetera. Dus ik denk dat er is geen positief antwoord te geven op die vraag. Anders dan zoveel pluriformiteit als de situatie in kwestie daadwerkelijk blijkt te kunnen verdragen. En dat moet altijd, ik zeg niet voor niks, blijkt. Het moet altijd maar blijken. Ja, wat je lijkt ook te zeggen is, en wat ook uit je verhaal bleek, is dat de proces van vorming van identiteit belangrijker is dan de uiteindelijke vorm die waarin het geschetst wordt. En er liepen ook 2 dingen. Je wisselde tussen 2 verschillende vormen van identiteit die je besprak in je verhaal. Mm-hmm. Ten eerste nationale identiteit, maar ook persoonlijke identiteit. Dus de vorming van persoonlijke identiteit. Zijn die 2 categorieën dezelfde soort categorie? En het is natuurlijk heel lastig om die 2 van elkaar te scheiden. Zeker omdat dus ook de algemene identiteit gevormd wordt door de optelsom of interactie tussen de verschillende identiteiten. Mm-hmm. Maar kunnen we ze analytisch scheiden misschien? Kunnen we analytisch het proces van persoonlijke identiteit en nationaliteit scheiden? En als we dat doen, helpt dat ons op de een of andere manier om de vraagstuk wat houdt in om Nederlander te zijn, beter te kunnen begrijpen? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat het belangrijkste verschil is dat de vraag naar persoonlijke identiteitsvorming waarschijnlijk universeel menselijk is. In die zin dat iedereen iemand moet worden. Je bent niet degene die je uiteindelijk bent, en zelfs die ben je niet definitief. Ik verander dagelijks. Mijn identiteit verandert dagelijks. Niet in een soort van radicale slingerbeweging van één extreem naar een ander, maar er zijn permanent dingen die mij verder vormen of die mij verder bepalen. Over een paar weken gaat een van mijn 2 dochters trouwen. Dat is voor de eerste keer in mijn leven dat ik schoonvader word. Dat is een identiteit. Ja, dat voegt iets toe aan wie ik ben. En dat is grotendeels persoonlijk, maar op het moment dat je zoiets hebt over zoiets als een huwelijk, dan komt natuurlijk de overheid al in beeld. Want huwelijk is een politiek instrument of is een juridische constructie. Dus er zijn overgangsgebieden, maar dan nog kan ik een onderscheid maken tussen misschien de juridische consequenties die daaraan verbonden zijn aan dat schoonvaderschap, of bijvoorbeeld dat ik straks grootvader ben, wat ik heel erg hoop, en hoe ik dat persoonlijk beleef, wat dat voor mij betekent, wat dat voor verschil maakt met wie ik vroeger was, et cetera. Dus ik denk dat er persoonlijke identiteitsvorming is iets wat denk ik in ieder mensenleven plaatsvindt en ook voortdurend plaatsvindt. Bij de een misschien wat heftiger dan bij de ander. Terwijl nationale identiteitsvorming uiteindelijk denk ik vooral afhangt van het feit dat er ook andere nationale identiteiten zijn. Dat wil zeggen, ik gaf niet voor niks in mijn sprookje in het begin het voorbeeld van Nederlanders en Duitsers. Duitsers vinden het niet zo heel erg belangrijk dat ze geen Nederlanders zijn. Je hoeft niet nadrukkelijk te zeggen, ik ben geen niet-Nederlander en dat maakt mij tot Duitser. Maar andersom hebben wij dat wel redelijk sterk in onze nationale identiteit zitten. We gaan over het algemeen vriendelijk om met Duitsers, maar we weten heel duidelijk waar de grens ligt. Letterlijk. En ook de identiteitsgrens.
Dat kan ook weer, dat kan ook in een bepaalde periode geleidelijk aan afzwakken. Dat kan misschien zelfs helemaal verdwijnen. Als de Europese Unie ooit een groot succes wordt, dan zal over 3 eeuwen het verschil tussen Duitsers en Nederlanders verdwenen zijn. En dan hebben de Twenten ook een probleem dat opgelost is. En de Limburgers idem dito. Maar dat betekent dus dat nationale identiteit heel erg veel te maken heeft met het bestaan van een veelheid van naties die zich als natie of als land en als staat tot elkaar verhouden. En dat is iets waar je op het persoonlijke vlak misschien wel een beetje invloed op kunt uitoefenen, maar toch over het algemeen vooral ja, eerder het object dan het subject van bent, zeg maar. Dat overkomt je. En dat is, je begon in de vorige vraag, begon je over plaatsgebondenheid. Dat is heel erg plaatsgebonden. Dat heeft heel erg te maken met waar je geboren bent. Of waar je in de burgerlijke stand ingeschreven staat. Ook dat is niet in marmer gebeiteld voor de eeuwigheid. Daar kunnen dingen veranderen, daar kunnen ook dingen veranderd worden. De een heeft daar meer greep op of meer toegang toe dan de andere. Maar het is niet voor de eeuwigheid, maar het is veel objectiever en veel ja, politieker zou je kunnen zeggen, dan die persoonlijke identiteit. Tegelijk, en daar zit iets paradoxaals in, voor onszelf eigenlijk veel minder reëel. Die nationale identiteit heeft veel meer te maken met geschiedenis en met symboliek en met grote categorieën en zo, waar wij, als we gewoon naar het werk gaan of naar school of naar de supermarkt, in de regel niet zo heel erg mee bezig zijn. Terwijl die persoonlijke identiteiten zijn we, ik wil niet zeggen 24/7, maar daar zijn we heel veel mee bezig. De een wat meer dan de ander. Maar dat is voor ons allemaal heel belangrijk. Je gaf in het begin aan dat je op een filosofische manier naar deze vraag ging kijken. Mm-hmm. Tegelijkertijd is het ook een vraag die heel veel invloed heeft en waar heel veel emoties bij komen kijken. En waar ook heel heftige debatten over gevoerd worden. Ja. Zeker in de tijd waar we nu leven. En ik denk dat je op het spectrum twee uiteindes hebt. Aan de ene kant heb je de conservatieve nationalist. Die ziet dat de identiteit van de Nederlander onder druk komt te staan. Dat daar allerlei problemen ontstaan en dat we misschien zelfs het moeten beschermen tegen verdere afbrokkeling. En aan de andere kant hebben we misschien de cosmopolitische abolitionist, die eigenlijk in nationale identiteit vooral veel negatieve dingen inziet en het ziet als bron van heel veel oorlogen en problemen en ongelijkheid. Hoe kunnen we deze analyse wat je nu zet en wat je nu schetst gebruiken om het proces die deze twee uiteindes van het debat hebben met elkaar of dichter bij elkaar te brengen, of misschien meer dichter bij een gezond proces van identiteitsvorming te brengen. Mm-hmm. Want ik denk dat je bij beide kanten duidelijk kan zeggen dat er gebeurt iets. Mm-hmm. Er is iets wat bevraagd wordt, wat betwijfeld wordt. En ergens moet daar iets uitkomen waar in ieder geval een deel van de mensen zich in kunnen vinden en een deel zich niet al te erg tegenkeert. Ja, ja. Ja, dat is een goede vraag. Ik denk ten eerste dat, ik wil eerst iets negatiefs zeggen. Ik denk dat ieder debat heeft extremen. En ieder debat heeft ook extremen nodig. Dat wil zeggen, er moeten in een debat altijd extreme posities ook ingenomen worden, al is het maar voor the sake of the argument, om zo maar te zeggen. Dat is wat onderdeel is van een debat. Het wordt een groot probleem op het moment dat mensen zich met zo'n extreme positie helemaal gaan identificeren. Dat wil zeggen wanneer ze zich daar helemaal mee vereenzelvigen en wanneer ze, om zo te zeggen, de hakken in het zand zetten en zeggen, aan dit stukje van mijn identiteit kom jij niet. En dan zou je daar een onderscheid kunnen maken. Dan zou je kunnen zeggen, die conservatieve nationalist waar je het net over had, en ook de cosmopolitische internationalist of de post-identiteitsdenker of hoe je dat maar noemen wilt, kunnen twee dingen doen. Die kunnen zeggen, dit is wat ik denk dat identiteit is. En ze kunnen ook zeggen, dit ben ik en hier kom jij niet aan. En dat zijn twee heel verschillende dingen. Dus je kunt op twee heel, en daar zit een grijs gebied tussen natuurlijk, je kunt op verschillende manieren in een discussie staan. En ik denk dat het belangrijkste, en nu kom ik bij, dit was het negatieve deel, dus ik denk dat je niet moet denken in termen van hoe kunnen we het allemaal met elkaar eens worden, want we moeten helemaal niet willen om het allemaal met elkaar eens te worden. Het ergste wat kan gebeuren is een samenleving waarin iedereen het helemaal met elkaar eens is. Dat is dodelijk. Letterlijk dodelijk.
Maar wat natuurlijk, dus je moet dat helemaal niet willen, je moet juist dat debat willen. Maar tegelijk wil je natuurlijk niet dat dat debat de grenzen van de, laten we zeggen, beschaafde discussie te ver gaat overschrijden. Let wel, debat zoekt de grenzen van beschaafde discussie altijd op en moet dat ook doen. Tegelijk moet daar liefst niet overheen gaan. Maar ook daar, dat moet blijken, daar heb je geen garanties. Als ik het Britse parlement bezig zie, dan wacht ik ieder moment, dan wacht ik voortdurend op het moment waarop iemand echt een revolver uit zijn binnenzak trekt. Gebeurt nooit. De Britten hebben een zogeheten debatcultuur. Dat wil zeggen, die gaan tot de meest extreme standpunten waarbij ze elkaar voor rotte vis uitmaken. Maar ze weten allemaal van elkaar, er zijn grenzen waar hier niemand overheen gaat. Althans, ze denken dat van elkaar te weten. Wij denken dat vaak ook van elkaar te weten, maar ik denk dat in de afgelopen decennia we een aantal keren gedacht hebben van nou misschien is dat wel niet zo. Dus misschien kan zo'n debat wel uit de hand gaan lopen. Misschien krijgen we wel situaties waarin sommige mensen zich zo afzetten tegen, laten we zeggen, de mainstream of iets dergelijks, dat dat zelfs gevaarlijk kan worden, burgeroorlogachtige toestanden op kan leveren, jihadisten en noem maar op. Dus daar geldt opnieuw, de grenzen, de feitelijke grenzen, moeten altijd blijken. Er moet altijd ontdekt worden, zeg maar. Maar ik denk wel, en nu kom ik bij het constructieve deel, ik denk wel dat je kunt proberen om niet per se elkaar te vinden in een soort consensus, maar wel altijd kunt inzetten op, laten we nou eerst eens proberen het standpunt van de ander te begrijpen. En dan vooral, laten we eerst en vooral proberen te begrijpen waarom dat standpunt voor die ander een plausibel standpunt is. Ook al is het totaal niet mijn standpunt. Dus de vraag stellen, dat zou je een filosofische vraag kunnen noemen, maar er zit misschien ook een psychologische kant aan of een algemeen menselijke. Als iemand een standpunt inneemt wat helemaal niet mijn standpunt is, dan zou ik mijzelf de vraag moeten durven stellen, hoe kan het zijn dat iemand dat standpunt inneemt? En dan bedoel ik daarmee niet, hoe kan het zijn dat iemand zo beïnvloed is of geïndoctrineerd of dom of achterlijk of onbeschaafd of weet ik veel wat dat hij dergelijke standpunten inneemt. Maar hoe kan het zijn dat een persoon waarvan ik aanneem dat hij ongeveer in dezelfde manier in elkaar zit als ik, tot dit standpunt komt? En als je dat doet, dan kun je je af gaan vragen, en daar ligt volgens mij de sleutel in deze hele discussie tussen de conservatieve nationalisten en de cosmopolieten, zeg maar. Dan kun je de vraag gaan stellen, waarom nemen mensen die standpunten in? En ik denk dat als je serieus over die vraag gaat nadenken, dan kom je op hele andere issues dan identiteit. Dan kom je op issues als werkloosheid, marginalisering, verstedelijking, leegloop van het platteland, gasbellen in Groningen die weggelopen zijn, et cetera. Je komt op een heleboel, laat maar zeggen, sociaal-economische en sociaal-psychologische issues die als zodanig niet zo heel veel te maken hebben met de vraag, wat is nou de Nederlander? En ik denk dat je dat naar twee kanten moet doen. Dat moet je, we zijn natuurlijk gewend inmiddels in dit land om dingen als de aanhang van de PVV op dat soort manieren te verklaren. Hè. Te zeggen dat zijn mensen die boos zijn, die voelen zich uitgesloten, hebben het gevoel dat ze niet meer meedoen. Ik denk heel erg dat je dat gevoel serieus moet nemen. Veel meer dan in Nederland op dit moment gedaan wordt. Maar aan de andere kant moet je ook zeggen, die cosmopolieten, diegenen die zeggen, ah ja, Nederland, ja, wat stelt het nou voor? Als het me hier niet meer goed bevalt, dan verplaats ik mijn bedrijf naar Londen. Ja, makkelijk praten. Als jij een bedrijf hebt en je hebt zoveel middelen dat je dat kunt oppakken en naar Londen verplaatsen, dan kun je je hakken in het zand zetten en zeggen, dit is mijn identiteit. En ik denk dus dat heel veel van die cosmopolieten, van de mensen die tot een soort van globale elite behoren, in feite op een bepaalde manier net zo conservatief nationalistisch zijn als de conservatieve nationalisten waar je het net over had. Mm. Degenen die daartussenin zitten zijn degenen die bereid zijn kritisch te kijken naar hun eigen identificaties. Ik zou daar nog iets aan willen toevoegen, denk ik zelfs. Ik denk dat naast het belangrijk is om te weten waarom een persoon een bepaalde positie kan innemen, het ook belangrijk is om te weten waarom die positie op zichzelf rationeel kan zijn om in te nemen. Omdat je anders ook kan vervallen in psychologiseringen. Mm-hmm. Die persoon stemt op de PVV omdat die persoon iets slechts heeft meegemaakt. Die persoon stemt op DENK omdat hij zich niet gehoord voelt in de Nederlandse maatschappij. Ja. Maar je kunt er bijvoorbeeld ook, en je kan ervoor argumenteren, het kunnen zwakke argumenten zijn of het kunnen sterke argumenten zijn, maar om de ideeën op zichzelf zonder ze te verbinden aan een persoon te kunnen debatteren, begrijpen en ook daar voor of tegen argumenteren. Ik denk dat je daarmee het debat inderdaad nog naar een stukje hoger niveau stuurt.
Ja, ben ik helemaal met je eens. Ik wil nog een twee kanten van het spectrum bespreken. Je hebt aan de ene kant heb je ook mensen die buitengesloten worden van het proces, zoals je dat noemde. Dus we in een identiteit, dat is insluitend en uitsluitend. Een bepaalde groep van de mensen hoort erbij en een bepaalde groep niet. In de Nederlandse wet geldt de Nederlandse wet. Als je een paspoort hebt, ben je Nederlanders, anders niet. Dat kan in de minds van sommige mensen anders zijn. Dus sommige mensen zouden willen zeggen, nou, een groep mensen zou ik niet in het proces van identiteitsvorming willen betrekken. Maar er zijn ook groepen in de Nederlandse maatschappij die zichzelf niet in die identiteitsvorming willen betrekken, in dat proces willen betrekken. Denk aan, om het maar even zo te noemen, de Bible Belt of misschien wat salafistische gemeenschappen. Ja. Twee vragen. Wat doen we daarmee met groepen die zichzelf daar buiten willen betrekken, buiten willen zetten? En twee, heeft een groep het recht om bepaalde groepen uit te sluiten van deelname aan het proces van identiteitsvorming? Ja. Dat zijn denk ik twee heel belangrijke vragen. Ik denk dat het ook heel verschillende vragen zijn. Want ik denk dat als je de vraag stelt van, hebben groepen een recht om andere groepen van die besluitvorming of van die discussie die aan eventuele besluitvorming voorafgaat? Misschien is het gezien de tijd beter om die vraag wat je net. Dus hebben groepen het recht om. Heeft een groep. Dus niet de Bible Belt en de Salafisten? Nee, die niet. Dus heb je het recht om andere groepen uit te sluiten van de identiteitsvorming? Dat is een vraag die denk ik dus een heel andere is dan die andere. Dat is een vraag die zichzelf in zijn staart bijt. Want daar gaat een vraag aan vooraf. Wie bepaalt wie dat recht heeft? Dus op het moment dat je als uitkomst zou hebben, we sluiten bepaalde groepen uit van die discussie of van dat besluitvormingsproces, dan hebben die groepen die uitgesloten worden zelf niet mee kunnen beslissen over het feit dat ze uitgesloten werden. Per definitie niet. Want anders zou het zelf uitsluiting zijn en dat was je tweede vraag. Mm-hmm. Ja? Dus op het moment dat een wij zegt, nee, zij mogen niet meedoen in dit hele proces. Eigenlijk is dat wat in het Engels heet een vorm van begging the question. Want ze zijn dan, op het moment dat je zegt zij worden uitgesloten, dan waren ze al uitgesloten. Al bij voorbaat. En dat is natuurlijk, empirisch gezien, is dat iets wat heel vaak gebeurt. Want er zijn in bijna iedere samenleving, misschien met uitzondering van IJsland, met grote regelmaat groepen nieuwkomers. En daar stelt iedere keer die vraag zich opnieuw. Worden deze mensen meegenomen, ingesloten of worden ze uitgesloten? En terecht wees je erop, het is altijd in of uit. Op een aantal vlakken is er geen middenweg, zeg maar. Dus dat is een onoplosbare vraag. En daarom is het een politieke vraag. Het is een principieel onoplosbare vraag. En het is dus een principieel besluit om bijvoorbeeld te zeggen, nee, nu gaan we een keer een discussie houden waar iedereen aan mee mag doen. Misschien nog een zwakkere vraag eraan toe te voegen. Mag je criteria stellen aan wie aan jouw groep toe. Wie mag toetreden aan jouw groep? Daar kun je in principe, dat is door veel filosofen wel gedaan. Daar kun je een criterium opstellen. Dat kun je op heel veel verschillende manieren doen. Maar het komt altijd uiteindelijk neer op een variant van hetzelfde. Namelijk, iedereen mag meedoen die niet anderen uitsluit. Oké, ik denk dat we daarmee eindigen. We gaan nu door naar de column, of een pauze. We gaan eerst door naar een stukje muziek van Hanne, die zou ik graag naar het podium willen vragen. En daarna hebben we 10 minuten pauze tot 9 uur, dan nog een beetje muziek en dan horen jullie wat het verder nog is. Geniet van de muziek. En hartelijk bedankt. Is het je wel eens opgevallen hoe weinig het eigen
eigenlijk regen. Je zou bijna denken dat de bomen niet meer konden groeien, laat staan de bloemen konden bloeien. Zie je ze daar waar jij bent, of is alles onbekend? Het is oké, maak je niet druk, omdat wat is geweest. Is het je wel eens opgevallen dat de zon de mens laat leven? En als daar de zon schijnt, loop je zonder jas naar het bankje in het park om de stralen op te vangen van de zon die je verwarmt. Of wat voor planeet je dan ook warmte geeft. Het is oké, maak je niet druk, omdat wat is geweest. Thank you.
Thank you.
allemaal. Ik wil jullie graag allemaal vragen om stil te zijn. Ja, heel fijn, dankjewel. Het liedje wat ik nu ga spelen heet Ik zou wel willen weten. En het gaat eigenlijk over dat ik soms naar antwoorden zoek op vragen waar eigenlijk moeilijk een antwoord op te vinden is. Maar dat is eigenlijk wel grappig, want dat is misschien het punt van de filosofie. Dus dat. Ik zou wel willen dat ik niet zo de diepte in hoef te duiken. Mijn hoofd niet hoef te breken over dingen die ik toch niet kan weten. Niet te zoeken en maar niet vinden wat het is dat ontbreekt. Ik zou wel willen weten hoe dat is, hoe dat leeft. Ik zou wel willen dat ik weer hield van de vragen die ik heb. Dat ik ze zie als een kans om te groeien en niet als een onbegonnen strijd. Ik zou geduldiger zou zijn. Ik zou wel willen weten hoe dat is, hoe dat leeft. Hoe laat ik los? Hoe sta ik met beide benen? Ik zou wel willen dat ik meer vertrouwen had. Geen bergen zag mijn platte land, kon overzien met gemak. Mezelf het niet verwijderen. Ik zou wel willen weten hoe dat is, hoe dat leeft. Hoe laat ik los? Hoe sta ik met beide benen op de grond? Waar vind ik thank you.
Ik zou wel willen weten. Ik zou wel willen dat. Ik zou wel willen weten hoe dat is, hoe dat leeft. Nu zou ik graag Evdokia van de Jonge Humanisten naar voren willen vragen om een column voor te dragen. Goedenavond, mijn naam is Evdokia en ik kom uit Griekenland. Ik heb ook in Wales gewoond, daar heb ik gewerkt en gestudeerd. Ik heb daarna 6 jaar in België gewoond en de laatste 2 jaar woon ik hier in Nijmegen. We hebben veel interessante dingen gehoord over wat betekent het om een Nederlander te zijn. En ik heb me ook vaak gevraagd, betekent het iets om Nederlander, Griek of Belg te zijn? Ik zie veel meer overeenkomsten tussen de mensen van mijn tribe, hier of in Griekenland, in Wales en in België, dan mensen tussen de verschillende tribes in Griekenland bijvoorbeeld. Maar toch zijn er denk ik algemene culturele verschillen. En het is soms grappig en het kan ook leerzaam zijn om deze verschillen in acht te nemen. Ik kom in Griekenland en ik heb ook in België gewoond, dus ik had verschillende vooroordelen voordat ik hier naartoe verhuisde. In Griekenland wordt het niet zoveel gezegd over Nederland, behalve de clichés. Het is een progressieve land met drugs en rare prostituutgewoontes. In België aan de andere kant, wel, de meeste Nederlanders hebben wel een idee van wat de Belgen denken over Nederland. En dat is meestal ook waar. De Belgen vinden jullie leuk en direct. En daarmee bedenken ze irritant of ambetant, als zij dat zouden zeggen, en onbeliefd. Maar soms wordt het ook gezegd met een zekere vorm van jaloezie. Jullie zeggen tenminste wat jullie denken. Iets wat in België veel minder gebeurt. Opvallend genoeg vinden immigranten en expats in België juist dat Nederlanders veel makkelijker te benaderen zijn. Ik heb dat vaak gehoord, dat Nederlanders meer open en vriendelijk zijn. En vriendelijk en onbeliefd klinkt misschien tegenstrijdig, maar ik begrijp het wel. Mensen zijn hier zijn meer open, direct en soms lomp. Maar dat maakt ze wel, meer benaderbaar. Belgen zijn super aardig en behulpzaam, maar er staat altijd een muur tussen jou en hen in. Het is moeilijk om te weten wat ze van jou denken. En hier is het, what you see is what you get. Je weet wat je kunt verwachten. En in mijn ervaring delen mensen hier ook sneller dingen. En dat creëert vertrouwdheid. Gesprekken zijn eerder meer persoonlijk en hebben meer diepgang. Dat heb ik bijvoorbeeld ervaren met vrienden, maar ook op mijn werk. In België werd de hele dag geconcentreerd gewerkt. En werd de koffiebreak gebruikt om even te ontspannen. Hier gaat het kletsen de hele dag door, ook met mijn leidinggevenden. Nee, dat is toch gezellig, want... maar als resultaat heb ik hier meer met mijn collega's in 1 jaar gedeeld dan in België met mijn collega's in 4 jaar. Mensen zijn hier ook meer bereid om Engels te praten. Dat maakt het soms moeilijk als je Nederlands wil leren, maar het vind ik ook zeer respectvol. In België, door de problemen tussen Wallonië en Vlaanderen, is er geen sprake van. Zelfs in het stadhuis waren alle documenten voor immigranten in het Nederlands. En toen heb ik een Engels exemplaar gevraagd en ik kreeg het antwoord, dat doen we niet. Want dan moeten we de documenten ook in het Frans vertalen. En dat willen we niet. Duidelijk. En zijn jullie luid? Ja, dat ligt eraan met wie je het vergelijkt. Belgen zijn stil, maar de Zuid-Europeanen zijn veel luider bijvoorbeeld. En de Latino's winnen zeker van iedereen. En ik denk dat stereotypen wel een basis in de werkelijkheid hebben. En veel van mijn vooroordelen klopten in het algemeen wel. Maar alleen aan de oppervlakte. Sinds ik hier woon, kon ik wat dieper gaan. Dus wat heb ik hier geleerd? Nederlanders zijn gierig. Dat hoor ik vaak als ik Nederlanders vraag over hun cultuur.
En dat werd past me in het begin, want ik wist het alleen van de Schotten. Via Donald Duck, want om Dagobert komt uit Schotland. Ik heb blijkbaar alle uitdrukkingen zoals going Dutch gemist in Engeland. Maar Nederlanders hebben inderdaad een interessante relatie met geld. Mijn eerste verrassing was het delen van de rekening via een bankpas. We gaan uiteten en iedereen rekent zijn eigen kosten af met een bankpas. Dat is handig en dat gebeurt in België nooit. En er staan zelfs bordjes in België in een restaurant met één tafel in rekening. Ik denk nu dat die daar staan voor Nederlandse toeristen. En toen ik hieraan gewend was, zei iemand, ik betaal en ik stuur wel een tikkie. Ik had geen idee wat een tikkie was. En ik had toen altijd contact geld mee. Maar mensen zeiden dan, maak het maar over. En dat vond ik vreemd, vooral als het over klein bedragen ging, voor 2 euro of zo. Maar ik vind het erg handig en het is gewoon een andere manier om dingen te doen. En toen leerde ik ook nog over de website Wie betaalt wat. Het leerproces gaat nog steeds door. Iets wat ik altijd leuk vind om te zien in andere landen is de eetcultuur. Volgens mijn vriend en sommige vrienden hier is er hier geen eetcultuur. Maar in mijn ervaring houden Nederlanders best van eet gaan eten. En ze blijven dan ook zitten, lang zitten. En je mag hier koffie hebben na diner. Ik drink koffie laat en in Engeland en België was dat heel raar. Dus ik ben hier heel blij met de koffiecultuur. Maar er zijn strenge regels over hoeveel warme maaltijden per dag kan je eten. Mijn collega moest een speciaal dieet volgen vanwege een ziekte. En zei toen, ik moet 2 keer per dag warm eten, als dat heel bijzonder is. En mijn andere collega's deelden haar verbazing. En ik was ook verbaasd, maar voor andere redenen. En mijn vrienden hebben me hier ook geleerd dat als je bij mensen op bezoek bent en je hoort we gaan eten, dan is het duidelijk wat je moet doen, vertrekken. In Griekenland is dat anders, dan moet je blijven, zelfs als je geen honger hebt of je moeder op jou wacht om samen te eten. Je moet echt een goed smoesje voorzien om op weg te kunnen gaan. En qua eten zelf, ik hou van stamppot. Ja, en hoewel ik zelf best van stamppot hou, heb ik gemerkt dat flink wat Nederlanders getraumatiseerd zijn door het eten uit hun jeugd. Ja, veel mensen eten nu het liefst iets anders en niemand wil stamppot meemaken. Dus alleen maar. Ja. En iets dat ik niet zo lekker vind. iets dat ik niet zo lekker vind, dropjes. Ja, niemand lust dropjes, mensen. Al lust niemand die niet uit Nederland komt. Maar jullie houden sowieso wel van snoep. En er bestaat zelfs een werkwoord voor snoepen. Ja, snoepen. Dat bestaat niet in andere talen en dat zegt het wel iets. Ja. En, want een ander ding dat een taalland bepaalt, is de taal. Ik heb 6 jaar in België gewoond en ik heb Nederlands daar geleerd. En dat was best moeilijk, vooral vanwege alle vreemde klanken die jullie hebben. Ik herinner me dat ik in België ooit een loodgieter op bezoek had. En met wie ik sprak over het leren van de taal. Hij vertelde me dat dat niet zo moeilijk zou zijn, want volgens hem is Nederlands een makkelijke taal met korte woorden. En toen liet ik hem het woord zien dat ik net daarvoor geleerd had, maar niet echt geleerd. Arbeidsongeschiktheidsverzekering. Oh, zei de man. Maar dat woord bestaat uit verschillende woorden aan elkaar. Als dat heel normaal is. En dat is toch een lange woord voor mij. En de meeste Nederlandse ding is fietsen, volgens mij. Dat is ook volgens mij een gevaar voor de volksgezondheid. Van fietsers zijn de kings van de road. En ik heb mensen de gekste dingen zien doen op een fiets. SMS'en of koffie drinken. Of SMS'en en koffie drinken en een paraplu houden. Een boek lezen en zelfs een keer het spelen van een gitaar. Dat was indrukwekkend. Ik kan zelf trouwens niet fietsen. En dat moet ik telkens als het onderwerp ter sprake komt, het ongeluk van mensen zien, vaak gevolgd door, dan ga ik het leren. Ja, dat staat voor nu nog niet zo hoog op mijn lijst. Ja, dat wil ik niet leren. Mijn laatste observatie gaat over iets dat me hier is opvallen. Ik noem het de niet de regels volgen versus de doe normaal paradox. Nederlanders houden niet van regels en ze houden er wel van om dat ook aan elkaar duidelijk te maken. En de regels zijn vaak los of worden genegeerd.
Dat heb ik op mijn werk ook opgemerkt. Het maakt mijn leidinggevende niet zoveel uit wanneer ik bepaalde dingen doe. Of dat ik ja, misschien een keer vroeger wil komen, later wil komen of eerder wil vertrekken. Zolang het werk maar uitgevoerd wordt, dan is het goed. Maar tegelijkertijd zijn mensen hier ook heel erg van doe maar normaal. Dat is toch wel in bepaald, dan is het, ja, het is wel in bepaald gedrag van jou verwacht. En daar, in die verwachting, liggen misschien de subtiele culturele kenmerken van dit land. Dat wil ik dus een beetje verder onderzoeken en misschien wordt het dan wat duidelijker voor mij. En misschien kom ik terug om dat met jullie te delen. Ten slotte, ik woon nog maar kort in Nederland en ik heb alleen maar in Nijmegen gewoond. Dus ik weet niet in hoeverre mijn ervaringen gelden voor het hele land. Maar ik denk dat het met de culturele verschillen best meevalt. Wel meevalt, ja. Ik heb meer overeenkomsten met de jonge humanisten of mensen die in een filosofiecafé bezoeken in Nederland dan met voetbalfans van Griekenland. Dank. Dankjewel voor de column. Ik zou nog uren kunnen doorpraten over de hilarische situaties die ontstaan wanneer twee culturen clashen. Of vier of vijf. Vooral het voorbeeld van het eten vond ik heel leuk. Want ik kom zelf uit Kurdistan en daar doen we niet aan porties. Er wordt gewoon heel veel gekookt. En er wordt niet gevraagd of je meer wil eten, je moet meer eten. Ze staan erop dat je meer eet. Sterker nog, je hebt overduidelijk niks gegeten. Het maakt niet uit hoeveel je gegeten hebt. Ik ken een anekdote van een Nederlandse familie die bij een Koerdische familie kennis ging maken. En de arme vrouw tot aan huilens toe kwam omdat haar constant gedwongen werd om meer te blijven eten. Wat voor de Koerdische vrouw een teken was van gastvrijheid en ik vind je aardig en... Je bent welkom hier. Voor die andere vrouw die had zoiets van, oh mijn god, alsjeblieft. Maar goed, het is tijd voor vragen. Vragen uit de zaal. En ik benadruk vragen. Dus ik zal daar ook heel streng op zijn. Want iedereen wil graag, of de meeste mensen zullen denk ik, een vraag willen stellen. En het kan zijn dat ik je vraag herhaal, maar dat is dus omdat het opgenomen wordt, zodat ook jouw vraag meegenomen wordt. En ik zie hier iemand heel enthousiast een vraag willen stellen. Kom maar, door. Goeie vraag. Dus je vraag is in de bespreking van subjectieve en objectieve identiteit, ja. Is het belangrijk om te spreken over interpersoonlijke identiteit en intrapersoonlijke identiteit? Het algemene antwoord is ja, maar dat had je denk ik ook wel verwacht. Ik denk dat er een heleboel verschillende manieren zijn om over identiteit te spreken. Ik heb zelf met het, wat ik verteld heb over zoiets als persoonlijke identiteitsontwikkeling, dat zou je tot op vrij grote hoogte intrapersoonlijk kunnen noemen. Dat speelt zich af tussen jouw oren, om zo maar te zeggen. Maar ook dat blijft niet tussen jouw oren, dat deel je met anderen. En die anderen verhouden zich daar weer toe. En jouw, dan kom je bij dat verhaal over die significant others... Jouw identiteit en ook die van je gesprekspartner worden voortdurend mede bepaald door dat onderlinge gesprek. En daarmee is het dus dan ook interpersoonlijk. En ik denk ook niet, psychologen kunnen daar misschien een heel eind in komen, maar ik denk dat het ook niet zo makkelijk is om de grens tussen het interpersoonlijke en het intrapersoonlijke te trekken. Het interpersoonlijke zou je kunnen zeggen, dat zit er met name in de dialoog, maar dat kan ook een...
En je kunt ook een innerlijke dialoog hebben met een significant other. Dat hoeft niet een gesprek te zijn tussen twee personen. Dat kan ook zijn dat jij nog steeds in discussie bent met je vader, ook al is hij al 20 jaar dood. Ook dat is een discussie met een significant other. Noem je dat dan interpersoonlijk of noem je het alleen maar intrapersoonlijk? In zekere zin is het ook interpersoonlijk, want je hebt nog steeds die gesprekspartner, ook al is het misschien jouw projectie of iets dergelijks. Hè? Maar ook die, ja, die projectie is niet jouw verzinsel, want die vader was er echt en die was zoals hij was. Dus ik denk dat het twee begrippen zijn waarmee je een hoop van die dingen, ja, een plek kunt geven, zeg maar. Mevrouw achter... Dus mag ik hem even iets anders verwoorden? Hoe gebonden is onze identiteit aan onze geschiedenis? Ja? Mm-hmm. Hoe gebonden is onze identiteit aan onze geschiedenis? Ja, maar die tweede vraag is natuurlijk ook belangrijk, die naar de volksaard. Maar goed, ik zal over geschiedenis... Ik denk, u wijst terecht, u gebruikt terecht de begrippen fictie en feit. Je zou kunnen zeggen, geschiedenis is de totaliteit van alle feiten die ooit gebeurd zijn. Als je alleen al naar deze avond kijkt, dan gebeuren hier miljoenen feiten vanavond. Iemand knipoogt naar iemand anders. Iemand verschuift op een stoel en daardoor is die andere persoon heel even zijn gedachten kwijt. Iemand kijkt op en ziet iets en is eventjes afgeleid en hoort het verhaal niet meer. Of mist een vraag of mist het antwoord. Dat zijn er dan vier feiten. En op die manier zijn er hier vanavond tussen 8 uur en 10 uur miljoenen feiten aan de hand. Die zijn dus in zekere zin, want morgen is er weer ergens zo'n bijeenkomst en Nijmegen is niet de enige plaats op de wereld. Dus er zijn miljarden, om niet te zeggen triljoenen, feiten die voortdurend op elkaar gestapeld worden. Je zou kunnen zeggen dat, ja, netto is dat de geschiedenis. Alles wat gebeurd is, is de geschiedenis. Maar natuurlijk praten wij en denken wij niet zo over geschiedenis. Want de meeste dingen die hier vanavond gebeuren zijn niet historisch relevant. Ook al weten we dat van tevoren natuurlijk niet. Het kan zijn dat er vanavond iemand juist door deze discussie of door iemands vraag op het idee komt om morgen een staatsgreep te plegen in Noord-Macedonië. En dat daardoor de wereldgeschiedenis totaal kantelt. Dat kan. En dan wordt Nijmegen, dinsdag 10 september, Café Trianon, wordt de plek waar een staatsgreep beraamd is. En misschien hoe heb je me door? En misschien is dat het begin van een derde wereldoorlog en het einde van de wereld en noem maar op. Dat kan. Hè? Want als je het omdraait, dat is de wijze waarop bijvoorbeeld wereldoorlogen soms beginnen. Doordat er iemand in een café boos wordt op iemand anders en dan gaat het balletje rollen. Er is natuurlijk altijd veel meer aan de hand. Vandaar dat die feiten als zodanig ons heel weinig zeggen. Ze worden hooguit relevant, achteraf gezien, op het moment dat ze onderdeel worden van een bepaald verhaal over wat relevante geschiedenis is. En daar komt in die zin altijd een stuk fictie bij, dat de selectie van feiten die dan onderdeel zijn van dat verhaal altijd een element van willekeur heeft. En dat blijkt alleen al daaruit dat er altijd een veelheid van dergelijke verhalen is. Als je het bijvoorbeeld hebt over de koloniale tijd van Nederland, het koloniale imperium, Nederlands-Indië, daarna Indonesië, wat er allemaal gebeurd is, daar is een veelheid van verhalen over. En op een bepaalde manier hebben al die verhalen wel elementen van waarheid. En toch kunnen ze niet gereduceerd worden tot één verhaal, namelijk het verhaal. Alsof er maar één verhaal zou zijn. Idem dito over de oorlog in voormalig Joegoslavië. Idem dito over conflicten in het Midden-Oosten, Syrië.
idem dito over de geschiedenis van Koerdistan. Welk voorbeeld je ook neemt, er is altijd een veelheid van verhalen en die zijn nooit te reduceren tot één verhaal. Dan kun je heel relativistisch worden en zeggen, oké, dan bestaat er dus niet zoiets als geschiedenis. Maar dat is niet waar, want mensen baseren zich op die verhalen om allerlei dingen te doen. En de dingen die ze doen op basis van die verhalen zijn weer van dezelfde aard als al die miljoenen feiten die hier vanavond in deze ruimte gebeuren. En waarvan er wellicht eentje het begin van de Derde Wereldoorlog is. Anders gezegd, die fictie speelt zelf een rol in de geschiedenis. En is in die zin zelf ook weer een feit. En de selectie is dus nooit, ja, je zou kunnen zeggen, nooit onschuldig en nooit alleen maar jouw persoonlijke verhaal. Want het verhoudt zich tot andere mogelijke verhalen over dezelfde gebeurtenissen. Als dat zo is, als dit wat ik nu allemaal vertel, feitelijk ter plekke verzin. In die zin van dat ik het niet voorbereid had. Hè, dus dit is improvisatie zoals dat heet. Als dat zo is, als dit klopt, wat ik zojuist verteld heb, dan bestaat er niet zoiets als nationale geschiedenis. Wat wel bestaat, is geschiedenisboeken waarin bepaalde verhalen centraal staan of verteld worden. En wat soms bestaat, is geschiedenisboeken, en ik denk dat dat de beste zijn, waar meerdere verhalen naast elkaar staan. Alle verhalen naast elkaar kan niet, maar een goed geschiedenisboek vertelt en het verhaal over de politionele acties in Indonesië en zegt erbij dat dat eigenlijk een oorlog was tegen onafhankelijkheidsstrijders en vertelt over de misdaden die onafhankelijkheidsstrijders hebben begaan en vertelt over de wijze waarop de Japanners in hun handjes knepen, want dit was de gewenste uitkomst van dat hele conflict in het Verre Oosten, et cetera, et cetera, et cetera. Dus een goed geschiedenisverhaal vertelt een veelheid van, je zou kunnen zeggen, parallele verhalen. Die verschillend zijn en niet gereduceerd kunnen worden tot één verhaal. En als dat zo is, dan is er niet zoiets als nationale geschiedenis, anders dan in een plurale zin. En dan kan er ook niet zoiets zijn als een gegeven volksaard. Dan is die volksaard, in het geval van bijvoorbeeld Nederland, hooguit zoiets als de bereidheid om die pluraliteit onder ogen te zien of de bereidheid om daarover in gesprek te gaan of het soort dingen wat straks in de column genoemd werd, de bereidheid om je het vermogen misschien ook om te zeggen wat je denkt en daar met anderen over in gesprek te gaan. Ik heb nu zojuist in een lang antwoord op een korte vraag een heleboel gezegd wat letterlijk, in die zin is het letterlijk improvisatie, ik zeg nu wat ik denk. Nou, misschien is dat een beetje onderdeel van de Nederlandse volksaard. Dat zou kunnen. Volgens Evdokia wel, ja. Volgende vraag. De meneer met de rode. Ja, het gaat over conservatief nationalist en het tegenover de cosmopolitische en dan wordt het niet nog. Abolitionisten. Abolitionisten, wat bedoel je daarmee? Mensen die het idee van nationaliteit willen afschaffen of het onnodig vinden. Dus jouw vraag was, wat betekent abolitionisme? Dat zijn mensen die een bepaald concept zouden willen abolishen. Ja. Is er ook een gevaar aangekoppeld aan het radicale afschaffen van nationale identiteit? Ik denk dat je die vraag beter aan Evert kan stellen. Ja. Is er een gevaar aan het afschaffen van nationale identiteiten? Of specifieker, is er een gevaar aan het willen afschaffen van de nationale identiteiten? Ik denk dat daar een vraag aan vooraf gaat. Namelijk, valt nationaliteit überhaupt onder de afschafbare dingen? Dus is nationale identiteit iets van een soort waarvan je kunt zeggen, daarvan kun je besluiten dat je het afschaft? Ik denk van niet. Ik denk dat dat in die zin een onzinnig standpunt is. Om dus die abolitionisten, daar ben ik het in die zin principieel mee oneens. Dat ik denk, nationale identiteit, ik hoop duidelijk gemaakt te hebben dat dat in ieder geval volgens mij iets is wat op een complexe wijze tot stand komt door veel actoren samen in het leven wordt geroepen, geconstrueerd is enerzijds, maar anderzijds natuurlijk, dat kwam uit de column ook naar voren, wel degelijk ook gronden in de werkelijkheid heeft. Er zijn wel degelijk dingen die in zo'n nationale identiteit op de een of andere manier, typisch Nederlandse dingen of zo, de zaal lacht niet voor niks bij de column, dat zijn dingen die wij meteen herkennen. Dus er zijn wel allerlei elementen in de werkelijkheid die dan onderdeel worden van zo'n constructie, de Nederlandse nationale identiteit. Maar constructies kun je niet afschaffen.
Constructies kunnen hooguit weer verdwijnen of afsterven of slijten of iets dergelijks. Maar niet, die zijn, daarom zeg ik dit, die zijn niet van de categorie der afschafbare dingen. Je kunt wetten afschaffen. Je kunt voor mijn part misschien nog begrippen afschaffen. Je kunt het paspoort afschaffen. Dat zijn dingen die afschafbaar zijn, maar identiteiten niet. Wellicht om jouw vraag iets verder uit te breiden. Kun je nationale identiteit, of is het wenselijk om nationale identiteit te willen overschrijven? Dus door een wereldbewustzijn sterker op de voorgrond te zetten, waardoor de nationale identiteit meer naar de achtergrond raakt. Net zoals dat wellicht in Amsterdam de Amsterdamse identiteit meer op de voorgrond staat dan de Hollandse identiteit. Mm-hmm. Om maar iets te noemen. Ja, maar ik denk dat je daarop moet passen. Want ik denk dat je dan moet zeggen dat Amsterdamse identiteit en nationale identiteit, Nederlandse identiteit, Limburgse identiteit, Koerdische identiteit en ook cosmopolitische identiteit allemaal van dezelfde aard zijn. En die cosmopolitische abolitionisten die de nationale identiteit willen afschaffen, wat dus volgens mij niet kan, die zijn tegelijk aanhangers van een nieuw begrip van identiteit, namelijk een globale identiteit. Waar zij zich mee vereenzelvigen. Mm-hmm. En die globale identiteit die zij construeren, mede op grond van allerlei, terug naar uw vraag, allerlei feiten en tegelijk een hoop fictie over globalisering en over de mensheid die één wordt en dat eigenlijk altijd al had moeten zijn, et cetera. Dat is net zo'n soort constructie. Dus dat is van hetzelfde type. Die kun je dus op dezelfde manier ook niet afschaffen. Maar hij staat wel tegenover die nationale identiteit van de conservatieve nationalisten. En daarom ben ik geneigd om te zeggen, die cosmopolieten hebben dus ook niet een streepje voor of iets dergelijks. Die zijn in feite net zo conservatief. In de zin dat ze op dezelfde manier zich verhouden tot dat wat zij zien als een soort vast gegeven. En als, zijn er vragen hierop, hierover, daarachter? Niet hierover, maar er is nog een vraag, ja. Stel maar. Wat moeten we vinden van politici die verdeeldheid zaaien of achterban vergaren door middel van identiteit? En wat moeten we daartegen doen? Er zit natuurlijk de veronderstelling achter dat dat erg is. Dat is al een politiek standpunt. Dat mag je vinden hoor, daar gaat het niet om, maar dat is wel een veronderstelling. Er zijn het ook mensen, en dat zijn deels de politici waar je op doelt, er zijn ook mensen die denken, al dat softe gelul, dat postmoderne gedoe over identificaties in plaats van identiteiten en dit en dat, dat is levensgevaarlijk. En dat, er is niet bij voorbaat een soort, hoe zeg je dat, een soort gelijk van het type positie dat je geneigd bent misschien in te nemen, jij nu geneigd bent, ik denk ik ook geneigd ben in te nemen. Die positie heeft ook niet bij voorbaat gelijk. En dat is denk ik deel van het probleem, want dat betekent dat je die andere positie, dus de positie die hamert op een bepaalde identiteit en het belang daarvan, misschien kunt bekritiseren, maar niet weg kunt zetten als alleen maar dom of ouderwets of achterhaald of alleen maar gevaarlijk. Dus ik denk dat je daar ook de vraag moet stellen, die ik voor de pauze ook centraal stelde. Probeer in ieder geval je altijd af te vragen, waarom kan dit voor iemand überhaupt plausibel zijn? Waarom kan iemand dit serieus denken, zeg maar. Hè? En dus dan moet je even afstappen van het idee dat het alleen maar goedkope verkiezingspraat is of iets dergelijks. Waarmee ik niet wil zeggen dat er geen goedkope verkiezingspraat bestaat. Maar dat helpt de discussie niet als je op die manier alleen maar ernaar kijkt. Een van de dingen die je er denk ik tegen kunt doen of mee kunt doen, is precies benadrukken dat A, identiteit nooit iets gegevens is en dat het dus in ieder geval, dat je de verkeerde kant op gaat op het moment dat je daar als het ware naar gaat zoeken. Op een manier alsof die al ergens te vinden is. Dat is dat doosje waar ik het voor de pauze over had. Dus alsof je doet dat die identiteit, wij weten weliswaar niet wat die is. Maar hij is er wel, of zij, identiteit is vrouwelijk grammaticaal gezien. Zij is er wel en zij bevindt zich ergens en wij dienen daarnaar op zoek te gaan. Of we dienen dat terug te vinden, want vroeger hadden we het, maar nu zijn we het kwijt, et cetera. Dat is een soort objectivering van identiteit en ja, ik zou bijna zeggen fetischisering. Je maakt er een fetisch van identiteit, die denk ik niet verdedigbaar is, die je niet vol kan houden. Wetenschappelijk niet, filosofisch niet en ik zou zeggen ook politiek niet. Dat is één ding. En ik denk dat wat je daar altijd aan kan koppelen,
is benadrukken dat identiteit nooit alleen maar verenigend kan zijn, maar altijd plaatsvindt in de dynamiek van insluiting en uitsluiting. Wat Chad in de discussie van daar straks ook al benadrukte. Het gaat altijd over in en uit. Iedere identiteit wordt gesteld in termen van er is iets wat erbij hoort en er is ook iets wat er niet bij hoort. En daar moet je altijd de vraag stellen, willen we dat soort grenzen in een samenleving? Willen wij grenzen, zeg maar harde grenzen binnen de samenlevingen van insluiting en uitsluiting? Of willen we een situatie waarin we die iedere keer bereid zijn weer ter discussie te stellen? Volgens mij was hiervoor nog een vraag, meneer. Maar dan gaat het over, wil ik die in een uitsluiting binnen een natie, ja of nee, want zou je dat niet willen uitsluiten, boven de natie tillen, dan kom je bij de globalisering. Wat is je vraag? Is er een spanningsveld tussen? Tussen het binnen de natie, in en uit willen, niet in en uit willen sluiten, met het wel of niet globaal willen in en uitsluiten, wat we door de natiestaten per definitie doen. Ja, dat laatste doen we per definitie. Dus op het moment dat je... Maar, ja, pas op, dat doe je niet op het moment dat er zoiets als een natiestaat bestaat. Want je zou kunnen zeggen, een mogelijke definitie van de natiestaat Koninkrijk der Nederlanden is een hele grote stapel paspoorten. En niks anders. Is een hele grote stapel identiteitsbewijzen, zeg maar. Hè? En meer is het niet. Alles wat het meer is, is verhalen, theorieën, constructies, ideeën, symboliek, et cetera. Dat is één ding. Dus dat betekent dat als je zegt natiestaat, dan gaat het om de vraag, identificeren mensen zich met die natiestaat of niet? Dat wil zeggen, wordt er bovenop dat paspoort nog gezegd van ja, dat is niet alleen maar een soort. Een paspoort is niet alleen maar een soort van toegangs. Een gratis toegangsbewijs tot België, gesteld dat je daar na de column van vanavond nog naartoe zou willen. Het is meer dan dat. Het drukt iets uit van wie en wat ik ben. Het staat ergens voor. Het symboliseert iets van wie in mijn inter- en intrapersoonlijke, et cetera. Op het moment dat je dat gaat doen, dan til je als het ware je eigen identificatieproces, je zelfidentificatie, til je naar het niveau van die natiestaten. Maar dat hoef je niet te doen. En dat doet de overheid ook niet voor jou, althans dat hoeft die overheid niet te doen. Sommige overheden doen dat, hè? De Turkse overheid bijvoorbeeld doet dat vrij sterk. Die legt een grote nadruk op nationale Turkse identiteit en bepaalt ook redelijk strak wat daar allemaal wel en niet bij hoort. De Nederlandse overheid is daar stukken losser in. Volgens sommige mensen veel te los. Daar begint een politieke discussie. Maar daar, dat betekent dat er wel een spanningsveld is tussen die in- en uitsluitingsprocessen binnen een natiestaat en in- en uitsluitingsprocessen buiten de natiestaat, maar die zijn wel met elkaar verbonden. Die zijn voortdurend met elkaar verbonden, omdat er heel veel identiteiten zijn, onder andere die van vluchtelingen, maar ook die van mensen die expats, zoals Evdokia van daar straks, die uit een ander land komen, uiteindelijk hier komen. Heel veel identiteiten zijn al lang over grenzen heen gegaan. En in feite is een land als Nederland, als je het als plek beschouwt, zeg maar, al een gigantisch bonte verzameling van talloze identiteiten. Dat is een zeer onoverzichtelijk geheel van inter- en intrapersoonlijke, subjectieve en objectieve identiteiten, waar aan de complexiteit geen einde is, bovendien die voortdurend verandert. Ik had hiervoor nog een vraag, mevrouw. Het sluit een beetje aan op de vraag van meneer. Dus enerzijds de nationale identiteit, of Nederlandse identiteit, tegenover globalisering, inclusief, exclusief, en de Europese Unie dan? Is dat niet inclusief binnen inclusief? Dus wat is die specifieke vraag, als u hem nog eens zou herhalen? Dus is de Nederlandse identiteit binnen de Europese identiteit een dubbele inclusie? Ja. Daar geldt denk ik voor een groot deel hetzelfde als wat ik in antwoord op de vorige vraag
gezegd hebt, dat hangt heel erg af van de mate waarin mensen zich daarmee identificeren. Er zijn met regelmaat enquêtes gehouden binnen de Europese Unie in diverse Europese landen, waarbij vragen werden gesteld van het type, hebt u primair een nationale identiteit, bijvoorbeeld de Nederlandse of de Belgische of welke dan ook, Griekse, of hebt u primair een Europese identiteit of hebt u allebei? Nou, daar komen verschillende antwoorden op. En de range van antwoorden verschilt van land tot land. Dus er zijn in alle Europese landen, en verandert ook met de tijd. Hè, dus er zijn momenten waarop mensen zich sterker vastpinnen op hun nationale identiteit. En er zijn andere momenten waarop mensen sterker het accent leggen naar die Europese identiteit. Er is één land in Europa waar de meerderheid van de bevolking zich eerder Europeaan dan nationaal noemt. Dat is Luxemburg. Maar dat komt door alle internationale instellingen die daar zijn. Daar wonen bijna alleen maar expats. En dat bepaalt de uitslag van de enquête natuurlijk. Maar in de andere Europese landen is er een soort mix. Dus er is altijd een groep die zegt van nee, ik ben Nederlander en de Europese Unie, dat is misschien een soort internationaal verdrag, maar niet veel meer dan dat. Er is een groep die zegt van nou, ik ben toch eigenlijk vooral Europeaan. Ja, en dan ben ik ook Nederlander, maar eigenlijk voor mij is dat eigenlijk toch wat secundair. Met name heel veel Europeanen die in meerdere Europese landen geleefd hebben en misschien uiteindelijk terugkomen naar hun eigen land. Of mensen die ervaringen hebben buiten Europa en die dan terugkomen en denken van ja, maar Europa is toch wel op een bepaalde manier meer hetzelfde dan de rest van de wereld. Ik heb meer gemeen bijvoorbeeld met iemand uit Griekenland dan met iemand uit China, dat zou kunnen. Maar we hebben straks ook voorbeelden gehoord van dat je vaak veel meer gemeen hebt met mensen die uit dezelfde beroepsgroep komen of hetzelfde soort opleiding hebben of hetzelfde soort wereldvisie, hè? Humanisme bijvoorbeeld. Dat zijn andere identiteiten die daar dwars doorheen fietsen. Dus ik denk dat soort vragen van, is dat, op het niveau van paspoorten en dergelijke is de vraag vrij simpel te beantwoorden. Want er staat gewoon in je paspoort dat je twee nationaliteiten hebt, twee burgerschappen die als het ware op elkaar gestapeld zijn. Dus daar is het niet ingewikkeld. Maar als het gaat over objectieve subjectieve identiteit, hoe identificeren we elkaar, et cetera. Ik denk dat dat echt, als je, dat kan helemaal niet, maar stel dat je heel Europa echt onder de loep zou kunnen nemen, van mens tot mens, om zo te zeggen, en dan ook nog gefixeerd, ze mogen tussentijds niet veranderen, volstrekt ondenkbaar experiment. Maar stel dat dat zou kunnen, dan zou je een onvoorstelbaar bonte verscheidenheid vinden, niet alleen binnen elk land, maar ook tussen al die landen. En in die zin is de vraag dus, ja, eigenlijk een onmogelijke vraag, denk ik. Daarachter is een vraag. Ja, ik had één vraagje. Ik vind je daarin wel in het slot van dit antwoord, de complete verzameling van identiteit waaruit Europa bestaat. Je hebt een paar keer genoemd dat we ons best moesten doen om standpunt van anderen te begrijpen. Of identificaties van andere mensen met bepaalde standpunten. Maar veronderstel je niet op een bepaalde manier dat identiteit al volledig te begrijpen is of te kwantificeren valt. Dus is überhaupt identiteit überhaupt volledig te begrijpen en te kwantificeren? En hoe kunnen we een andere identiteit begrijpen? Het antwoord op het eerste deel van de vraag is dat überhaupt te kwantificeren is denk ik nee. Ik denk dat in die zin identiteit, juist omdat het niet een ding is, niet kwantificeerbaar is en ook niet tastbaar is, maar een permanent veranderend resultaat van identificatieprocessen. Dus dat is niet vast te pinnen. Niet door jouzelf niet en ook door een ander niet en ook door een sociaal wetenschapper niet. Dat wil niet zeggen dat je niet dingen kunt doen die dat een beetje in kaart brengen. En die dus in kaart brengen hoe mensen zichzelf identificeren bijvoorbeeld in een bepaalde periode, in een bepaald land, een bepaalde beroepsgroep of wat dan ook. Daar kun je best onderzoek naar doen. En dat levert ook dingen op. Zeker levert dat dingen op wanneer je daar verschuivingen in ziet. Dat kan interessant zijn. Dus het is in die zin, ja, met veel reserves kun je daar wel een stukje in objectiveren of kwantificeren. Maar ik denk dat het heel erg lastig wordt op het moment dat je het hebt over zoiets als het gesprek met anderen over elkaars identiteit. Want dan ben je het eigenlijk over iets aan het hebben dat tegelijk opnieuw verandert door het gesprek. Dus je bent het aan het hebben over een gezamenlijk object dat geen object is. En dat is
uiteraard mogelijk. Ik bedoel, je kunt best praten over... Ik kan met jou, Sami, een gesprek hebben over wie ben jij nou eigenlijk? Maar als ik dat vandaag aan jou vraag, krijg ik misschien een bepaald antwoord. Ik weet vrijwel zeker dat ik morgenochtend een ander antwoord krijg. Of een aanvullend antwoord. Of 's middags een mailtje krijg met van... ja, ik heb vanmorgen gezegd dat ik zus en zo, maar eigenlijk zit ik een beetje anders in elkaar. En dat is allemaal waar. En dat doen we allemaal. Dat doen we allemaal voortdurend. En dat doen we, en nou ga ik terug naar het begrip van die significant others, dat doen we in belangrijke mate in een gesprek en een permanente discussie met zowel reële als, zeg maar, fictieve, althans op dat moment niet echt feitelijk aanwezige, anderen die voor ons belangrijk zijn. Sami heeft een vervolgvraag. Het zou me teleurgesteld hebben als je geen vervolg aan had, Sami. Ja. Het gesprek houdt op het moment dat we er geen zin meer in hebben of geen muziek meer in zien. Het gesprek houdt op 10:00. Nee, even serieus. Het gesprek houdt op het moment dat de gesprekspartners niet meer het idee hebben dat het iets oplevert. Dat is met elk gesprek zo, waar het ook over gaat. Of, en dat is in dit geval belangrijk... Of het gesprek houdt op het moment dat iemand de hakken in het zand zegt en zegt van... nee, maar dit is een onderdeel van mijn identiteit en daar kom jij niet aan. Einde gesprek. Dan kun je met twee verhitte identiteiten tegenover elkaar staan. En dat is het dan. Dus dan is de hele vraag is dan, wil je überhaupt een gesprek of niet? En lang niet iedereen wil voortdurend een gesprek. Ik denk dat er een heleboel mensen zijn die van een avond als deze gruwen... Want hier wordt eindeloos geluld. En er zijn heel veel mensen die dat helemaal niet willen. En die dat ook niet willen horen en niet naar willen kijken. Ik ben wel benieuwd als je kijkt naar een dominante discours in relatie tot in- en uitsluiting. Zou je iets moeten doen aan bepaalde machtswerkingen die daar zijn? Hoe ga je daarmee om? Dus hoe ga je om met de machtsrelaties in de processen van in- en uitsluiting? Nee, ik denk als je op het moment... Stap 1 is denk ik, zeg maar, detecteren. Dus achterhalen waar het plaatsvindt. Achterhalen waar in feite niet iets aanwezig is als een open gesprek... maar een gesprek waarin een bepaald discours domineert. En ik zal zo dadelijk een voorbeeld geven. Als je dat gedaan hebt, dan... of als je denkt dat dat aan de hand is, zeg maar... dan denk ik dat je inderdaad moet zeggen... dialoog is hier niet genoeg, want dialoog reproduceert alleen maar die dominantie. Dus wat je dan moet doen, en dat geldt niet alleen hier, dat geldt in iedere situatie met een dominant discours, is, met een moeilijk woord, subverteren. Dus subversieve inbreng in het gesprek. Dat betekent heel vaak dat je gaat knutselen met de begrippen die de ander gebruikt. Dat je daar wat aan gaat schuiven, dat je daar aan gaat trekken, dat je de fricties, dat je de tegenspraken in het vertoog van de ander, die kan nog altijd, hè, als die discursieve dominantie, als die gekoppeld is aan een of andere vorm van echte politieke macht, dan kan het zo zijn dat je er niet doorheen komt. Dan kan het zo zijn dat je de strijd verliest, om zo maar te zeggen. Maar stap 1 is denk ik, en ik dank je in die zin zeer voor je vraag, stap 1 is dat je vaststelt dat er inderdaad een dominant discours is, en dat het discours zoals het gevoerd wordt dus helemaal niet een, zeg maar, vrij discours is, maar een discours dat beheerst wordt door al van tevoren aanwezige machtsrelaties, waar jij, als je niet oppast, het slachtoffer van wordt. Tegelijk moet je natuurlijk altijd ook de bereidheid hebben om de mogelijkheid onder ogen te zien dat je misschien zelf participeert in een dominant discours. En dat betekent dus ook, althans dat betekent het voor mij, dat op het moment dat iemand anders denkt dat te detecteren en zegt van hé, maar luister eens in de manier waarop jij, ik dus, praat, zit, dit of dat machtsmechanisme, dan vind ik dat ik het aan mezelf en aan die ander verplicht ben om dat te erkennen en onder ogen te zien en kritisch te onderzoeken, et cetera. Met de kanttekening dat dat helemaal niet altijd lukt. En met de kanttekening ook dat dat ook kan stuiten op harde grenzen, zeg maar, van wat ik als mijn identiteit beschouw. Bijvoorbeeld de regels van de logica of iets dergelijks. Hè. Dan ga ik in de krammen.
Ja, nou, dat is een dominant discours, dat geef ik onmiddellijk toe. Dus niemand is perfect. Dus dat is denk ik ook een belangrijke les op dit punt. En ik wil je één voorbeeld geven van zo'n typisch dominant discours, dat ook in heel veel discussies in Nederland echt de boventoon voert. Dat is dat wij mensen zijn die allemaal helemaal zelf bepalen wie we zijn. Maar daar hebben we niet zelf voor gekozen dat wij helemaal zelf bepalen wie wij zijn. Dat is precies wat ons door een dominant discours wordt opgelegd. Gij zult uzelf bepalen. Gij zult u door niemand anders laten bepalen. Maar dat is normatief. En dat is een dominant discours. En op het moment dat je dat zegt tegen leden van een traditionele salafistische gemeenschap die zich in Nederland gevestigd heeft, dan ben je macht aan het uitoefenen. Dan kun je nog steeds zeggen, oké, dat willen wij ook, die macht uitoefenen. Maar je moet wel onder ogen zien dat dat is wat je doet. Dat je een dominant discours aan het inzetten bent om een politiek punt te maken of om macht uit te oefenen of de zaak naar je hand te zetten of wat dan ook. Niks vreemds aan, dat gebeurt overal ter wereld voortdurend. Maar wat je denk ik niet moet doen is de kant op gaan van nee, maar en ik hoop heel erg dat ik niet die indruk gewekt heb. Want identiteit is een kwestie van vrij met z'n allen praten over wie ben je nou eigenlijk. Vrijheid, blijheid. En hoe bepaal jij jezelf? Weet je? Helemaal achterin. Ik heb een vraag over die regels van de logica. Als je zou zeggen dat als er zoiets is als de Nederlandse identiteit, dat het zoiets is als de som van alle identificaties op een gegeven moment, zou je dan ook zeggen dat mijn identificatie met mijn Nederlanderschap eigenlijk niet één identificatie is, maar de som van allerlei identificaties door de tijd heen, die op verschillende momenten maken, die subtiel van elkaar verschillen, en vervolgens ook zeggen dat één identificatie op deze moment eigenlijk geen één identificatie is, maar slechts een soort aggregaat van allerlei associaties en ideeën die ik los vast heb, die vervolgens om dezelfde reden ook niet bestaan, waardoor er uiteindelijk niks is. Ik denk dat Arjen jouw analyse wil beschuldigen van een oneindige regressie. Ja. Nou, mijn repliek was een andere, namelijk ik begrijp ten eerste dit als een retorische vraag. Kun je dan niet ook zeggen dat, met de onderliggende veronderstelling, dat kun je dan zeggen. Dat kun je dan inderdaad zeggen. En mijn tweede element van mijn antwoord is, dank voor deze korte samenvatting van wat ik vanavond heb geprobeerd te vertellen. Het derde punt is, met het laatste ben ik het niet eens, dat het dan niks zou zijn. Dat je niks zou overhouden. Ik denk juist dat je ongelooflijk veel overhoudt. En ik denk, en dat zit, nu ga ik terug naar de vorige vraagsteller, ik denk dat daar ook heel veel werk aan de winkel is. Ook al is dat werk subversief of deconstructief of hoe je het maar noemen wil, het moet wel gebeuren. En waarom moet het gebeuren? Omdat andere concepties van identiteit anders het voortdurend overnemen. Dat gaat ook naar de eerdere vraag die daar gesteld werd. Dan komen andere ideeën over identiteit, andere constructies van identiteit, die kunnen dan op een gegeven moment het discours gaan domineren. Wat ze voor een deel toch al doen. Dus als je daar niet zo blij mee bent, dan moet je daar de strijd aan gaan. En dat is een filosofische strijd, dat is een politieke strijd, dat is misschien voor een deel ook een logische strijd. Logica lost een strijd natuurlijk nooit op als zodanig, hè, omdat logica zelf formeel is. Het enige wat je misschien kunt doen is een tegenspraak ontdekken in het vertoog van een ander. Maar als die ander dan zegt van ja, dat is ook wel een tegenspraak, maar ik definieer dat als een paradox en daar moeten we ook echt mee leren leven, dan ben je nog geen steek verder. De logica als zodanig lost dat probleem niet op. En dat weet jij denk ik net zo goed als ik. Maar ik denk niet dat je met niks eindigt, dat je met lege handen eindigt, om zo te zeggen. Ik ben eerder geneigd te zeggen, het grote probleem is juist dat we hier met ongelooflijk volle handen eindigen. En dat er dus heel erg veel, als het over identiteit gaat, dat is niet een academische discussie of iets dergelijks. Dat is ook een maatschappelijke en een politieke discussie. En dan maakt het heel veel uit hoe die gevoerd wordt. En wat daar de veronderstellingen van zijn en wat de criteria zijn om te beoordelen of iemand iets zinvols zegt of niet iets zinvols zegt, et cetera. Allemaal daar gelaten dat het inderdaad een kwestie is van opstapelingen van identificaties die voortdurend veranderen en op elkaar ingrijpen, et cetera. We hebben nog tijd voor één laatste vraag. Helemaal achterin. Op een
Maar je ziet ook dat dat idee een beetje aan het evolueren is. Dus als je kijkt naar de VS, wat inmiddels al een tijdje bestaat, maar wat wel een vrij moderne natie is, dan zie je dat er een heel sterke nationale identiteit is. Want je wil niet un-American zijn in Amerika. Dus is dat een heel ergens op, ja, het land is tot op het bot verdeeld, maar er is wel een sterke nationale identiteit. Die zegt van nou, je moet elkaar in elk geval vrij laten in je mening verschillen en elkaar met rust laten. Dus dat is eerder een soort gevoel van een besef van nationale identiteit, dat niet zozeer is gebaseerd op etniciteit of een gedeelde geschiedenis, maar meer op een bepaald ideaal. Zeg maar. Mm-hmm. En ik denk dat de Europese Unie is daar ook een bepaald voorbeeld van. Mm-hmm. Dat is wel een beetje een vrij divers. Maar ze zijn toch ergens verenigd meer op het idee van idealen dan echt om ja, een beetje de meer klassieke tribalistische ideeën van nationaliteit eerder op. Mm-hmm. En ik, ja, zelf hoop ik dat we eigenlijk stiekem een beetje die kant op gaan, dat je dus dat mensen elkaar verenigen op basis van hoe ze willen leven en of ze consensus kunnen bereiken over de samenleving, over de spelregels die de samenleving moeten gelden, in plaats van op ja, etniciteit of Heb je een vraag? Dus denk je dat we naar een consensus van nationaliteit kunnen gaan, gebaseerd op idealen, in plaats van de meer tribale? Ja, natuurlijk als we kijken naar de realiteit van de feiten. Ja. Ik merk dat ik redelijk sceptisch word op het moment dat ik jou hoor zeggen, als we gewoon kijken naar de realiteit. Ja. En ik snap wel waarom je dat zegt. Ik snap waarom je dat. En natuurlijk is het zo dat er processen gaande zijn die we kunnen traceren of die waar je over kan lezen en waar een heleboel relevante feiten. En dat, in die zin heb je daar natuurlijk helemaal een punt. Er is zoiets als de realiteit, ook al is die misschien niet in drie zinnen vast te pinnen. Ik denk dat het een heel ander verhaal is op het moment dat je probeert uit de huidige constellatie van concepties van en discussies over identiteit, nationaal of niet nationaal, of transnationaal of globaal of Europees of welke dan ook, dat je daar een soort toekomstvoorspelling uit af zou kunnen leiden. Ik denk dat dat heel erg lastig is. Ik denk dat dat met name lastig is omdat die twee typen vertoog, als je het, dat is natuurlijk een beetje een versimpeling, maar als je dat zou willen neerzetten, van je hebt aan de ene kant dat tribale idee van nationale identiteit en je hebt het andere meer het misschien het deliberatieve en het plurale idee van identiteit. Dan denk ik als je concreet kijkt, als je bijvoorbeeld de Verenigde Staten en Europa vergelijkt. Hè, als je zegt Europa is misschien in een hoopvol scenario van sommige mensen bezig een soort Verenigde Staten van Europa te worden. Nou, dan gaan die twee op elkaar lijken meer dan ze nu doen. De realiteit is denk ik dat in beide gevallen en dat deliberatieve, hoopvolle, consensus-georiënteerde verhaal over nationaliteit en een veelheid van tribale nationaliteiten naast elkaar staan. En niet vreedzaam naast elkaar staan, maar elkaar ten dele naar het leven staan, letterlijk elkaar de koppen inslaan. In Europa is dat nog niet zo heel erg aan de hand, in Amerika is dat aan de orde van de dag. En dat is een strijd tussen verschillende Amerikaanse identiteiten. Die allemaal op hun eigen manier ook, zou je kunnen zeggen, wishful thinking zijn. Want het ontwikkelen van zo'n algemeen Amerikaanse identiteit waarin we elkaar met rust laten, ongeacht onze huidskleur en onze religie, is een hoopvol project. En misschien ook een heel mooi project. Maar de ontwikkeling van een sterke Afro-Amerikaanse identiteit die zich niet meer de les laat lezen door de blanke voormalige slavenhouders, is ook een hoopvol project. En heeft heel veel te maken met de wijze waarop Afro-Amerikanen zichzelf in hun intra- en interpersoonlijke identiteit zichzelf vormgeven, zichzelf vormen, hun eigen identiteit neerzetten. Altijd
per definitie in oppositie ten opzichte van iets anders. Want ook daar speelt het mechanisme van in- en uitsluiting. Expliciet Afro-Amerikaan zijn en daar je identiteit aan ontlenen, of minstens voor een stuk aan ontlenen, betekent insluiting en uitsluiting. En het betekent staan tegenover precies dat algemeen Amerikaanse identiteitsverhaal. Want daarin ontdekt, detecteert iedere Afro-Amerikaan meteen het dominante discours. Wie vertelt dat verhaal? Er zijn Afro-Amerikanen, er zijn Hispano-Amerikanen, er zijn Latino-Amerikanen en er zijn Amerikanen. Dat zijn de gewone Amerikanen. Dat is een variant op het sprookje wat ik in het begin vertelde. En dat is dus letterlijk een sprookje. Dat wil zeggen, dat is wishful thinking. Dat is een ideaal misschien ook een mooi ideaal, maar het staat tegenover iets anders. En het staat er niet alleen maar op het niveau van verhalen tegenover of van sprookjes. Het staat er ook in achterstandswijken tegenover elkaar. Dus het is ook underground, om zo te zeggen. Het is ook materieel, het is reëel. En ik denk dat Europa, nogmaals, hier loopt het minder uit de hand, hoewel Noord-Ierland een lange geschiedenis heeft op dit punt. En voormalig Joegoslavië ook, en dat valt binnenkort ook allemaal binnen de Europese Unie. Als Brussel zijn zin krijgt, dan worden de andere voormalige Joegoslavische republieken geleidelijk aan, beetje bij beetje, allemaal onderdeel van diezelfde Europese Unie. Daar kan Poetin een stokje voor steken misschien, maar als het aan de Europese Unie ligt, dan gebeurt dat. Dan heeft Europa dus binnen haar ruime grenzen een heleboel van dat soort tribale identiteiten die voor een deel behoorlijk virulent zijn. En die staan haaks op en soms in het strijdperk, vooralsnog in het discussiestrijdperk, maar niemand kan uitsluiten dat dat een ander soort strijdperk wordt, tegenover dat Europese verhaal over de eenheid in veelheid en al dat soort dingen. En ik durf niet te voorspellen, en ik vind ook eigenlijk dat ik niet moet proberen te voorspellen, welke kant dat opgaat. Want ik denk dat je welke kant dat opgaat, uitspraken daarover, niet, sterker, nooit kunt afleiden uit de huidige constellatie. Al is het maar omdat we in het verleden, inclusief het recente verleden, heel vaak gezien hebben dat die dingen gewoon verschuiven. 20 jaar geleden leek dat Europese verhaal over die veelheid van volkeren en die nationale grenzen die geleidelijk aan zouden vervaren, plaats zouden maken voor een Europese identiteit en dergelijke, dat leek het winnende discours te zijn, om zo te zeggen. En het was in de politieke sfeer ook lange tijd het dominante discours. Dat is volledig omgedraaid en niet alleen in Nederland, maar bijna overal. En Brussel staat wat dat betreft met hun verhaal over Europese identiteit met de rug tegen de muur. Maar dat kan over 10 jaar weer anders zijn. Het kan zijn dat als er een Brexit komt en die gaat door, dat een verenigende factor wordt binnen Europa, waardoor dat Europese verhaal weer meer kracht kan krijgen. Het kan zijn wanneer er een oorlog komt met Noord-Afrika, met Rusland, met de VS, met Groenland voor mijn part, dat Europese identiteit versterkend gaat werken. Dat weet je niet van tevoren. Het kan zelfs zo zijn dat verhaal over die plurale en Europese identiteit van het vreedzaam naast elkaar laten bestaan en alle verschillen in eetcultuur of gebrek aan eetcultuur en wat het ook allemaal maar is, allemaal gezellig bij elkaar, hè, maar dan wel heel verschillend, dat verhaal zelf op een gegeven moment trekken krijgt van een tribale nationale identiteit. Zoals ik denk dat het verhaal wat je vertelde over de VS, wat intern inderdaad zo'n verhaal is, het positieve verhaal, zeg maar, over pluraliteit en veelheid van religies en elkaar naast elkaar laten bestaan en zo, naar buiten toe heel vaak juist een tribaal verhaal is. En de gemiddelde Amerikaan is daarvan het levende bewijs. Dankjewel, Evert. De toekomst is onzeker. Ja. Applaus voor Evert, dankjewel. Applaus voor het Filosofisch Café, voor Evdokia en voor de muzikanten.